Goedemorgen, Johanna. En natuurlijk ook bijzonder welkom de mensen van de EHBO die vandaag hier aanwezig zijn. Toch altijd belangrijk dat we daarop kunnen rekenen in geval van calamiteit. En fijn dat dat ook deze keer weer keurig geregeld is. De koffie is klaar. De mensen van de manege Gaasterland die hebben alle zeilen bijgezet om u het naar de zin te maken. Ik zou zeggen, neem vooral de gelegenheid te baat om ook een heerlijk kopje koffie en iets lekkers erbij te consumeren. Er is alle gelegenheid. Geen idee of er al standhouders aanwezig zijn. Wat dat betreft ook vanaf deze plaats aan hen heel hartelijk welkom. En ook veel succes gewenst op deze dagen. Vandaag dus de jeugd, Veulens en Enters en Twenters. In de loop van de middag kampioenskeuringen. En dan natuurlijk op de namiddag, zo rond de klok van 3:30... dan hebben we de halve finales van de Friso Florian Bokaal Dressuur. Vijf voor 8:30. Het betekent dat we graag over 5 minuten exact in beide Veulenringen willen starten. Ring 1 Hengst Veulens, ring 2 de Merrie Veulens. De jury bij de Hengstveulens bestaat uit de voorzitter Annemiek Elzinga. Het gezelschap wordt gecompleteerd door mevrouw Esther Reen en mevrouw Antje Galema Holtrop. Bij de Merrie Veulens mag ik u voorstellen aan voorzitter Jolanda Slootjes en de dames Wieneke Waaier-Blom en Ellen van Gastel. Daarmee kent u de identiteit van de beide jurygroepen. Vandaag zou je geneigd zijn te veronderstellen een kwestie van girl power.
En natuurlijk zijn we benieuwd naar de kwaliteit die hier vandaag te bewonderen zal zijn bij de jongste generatie. Of er min of meer alweer een redelijke basis te ontdekken valt voor de toekomst. En vandaag kunnen we dan de allerbeste paarden die in de loop van het keuringsseizoen zijn geselecteerd, die kunnen we hier dus bewonderen. En op zich is het natuurlijk al een enorme eer als je hier met een veulen, een jong paard, op de centrale merriekeuring van het KFPS mag verschijnen. Dat betekent in elk geval dat je een goed paard op stal hebt staan. En dan is het natuurlijk aan de jury om de kwaliteitsvolgorde te bepalen. En ook daar zullen altijd verschillen te zien zijn. Over exact 2 minuten is het 8:30 en willen we graag starten. Hengstveulens dus naar ring 1. Aanmelden bij ringmeester Rijn Hettinga en de merrieveulens in ring 2. En die kunnen zich melden bij Pieter Landheer, de dienstdoende ringmeester. En uiteraard worden alle veulens individueel beoordeeld. Vervolgens op tal gezet en daar al vervolgens rondstappend in de baan door de voorzitter van de dienstdoende jury besproken. Waarbij dan ook de uitnodigingen bekend worden gemaakt welke veulens om vanmiddag zullen meestrijden in het kampioenschap.
is 8:30 geweest en we willen heel graag beginnen. De jury is er klaar voor. Als u zorgt voor voldoende aanvoer in de vooropstelling, dan kunnen we beginnen. En nogmaals aan iedereen, zonder uitzondering uiteraard, heel veel succes vandaag en morgen en overmorgen. En natuurlijk willen we heel graag dat we op catalogus volgorde kunnen werken. Dat werkt het plezierigst. En dan stel ik u voor aan de veulen nummer 1 bij de hengstveulens. Femme van de Rijp. Geboren op 4 januari. De vader is Kanne 534. De moeder Clara van de Broekvinnen. En die is van Johannes 484. De fokkereigenaar is A. Kappert in Verwerd. En dan wachten we hier in ring 2 nog op het eerste merrieveulen. Graag zo spoedig mogelijk richting Pieter Landheer. Kijk, mooi op tijd ook het zonnetje om de hoek. Laten we hopen dat het weer wat dat betreft vandaag ook een beetje mee wil werken. Er waren hier al mensen vanmorgen vroeg aanwezig, die hadden onderweg toch behoorlijke buien gehad. Laten we hopen dat we daar gevrijwaard van mogen blijven vandaag. Het begin is in elk geval prima. Natuurlijk ook mensen die thuis voor de livestream zitten. Goedemorgen. We hopen dat u een plezierige keuring tegemoet gaat met veel kwaliteit. En het is heel verheugend dat u op een dergelijk vroeg tijdstip al ingeschakeld bent. And also the viewers from abroad, we like to welcome you. And we hope that you enjoy all what is coming today. Het hoogste podium wat we kennen binnen onze fokkerij, de centrale keuring. Nummer 5 wordt verwacht in de vooropstelling. David van Pankoeken.
Ja, daar ontwaar ik toch een aantal voorbrengers in de vooropstelling bij de merrieveulens. En dan hoop ik dat we ook hier zo dadelijk kunnen beginnen met het beoordelen van het eerste merrieveulen. Eerst aangeboden veulen 33 is dus afwezig vandaag. En dat zou moeten betekenen dat we hier beginnen met 34. Ik ben benieuwd of dat klopt. 36, aha. Ja, 36. Dieke Yildau van Boawet. Geboren op 7 maart. De vader is Jeppe 537 en de moeder Yildau van Silverda Staten. Een sterdochter van Jurre 495. Fokker-eigenaar J.T. van der Kooi in Bornwerd. En de jury kan beginnen onder voorzitterschap van Jolanda Slootjes, Wieneke Waaierblom en Ellen van Gastel. Team van de Nieuwe Heuvel in aantocht met catalogus nummer 7 bij de Hengstveulens. Nummer 7, Elvis Dit van Hipma, geboren op 17 maart. De vader is Jeppe 537, uit een Duitse moeder, een stermerrie, Galske van Beer, en de fokker-eigenaar is B. Hipma in Gent. Uiteraard allemaal eerste premieveulens van het afgelopen keuringsseizoen die hier vandaag tegen elkaar in het strijdperk treden. Natuurlijk met als uiteindelijk doel ook het kampioenschap te behalen. Maar dat is slechts voor 2 in elke categorie weggelegd, alsmede een reservekampioen. En natuurlijk wordt er ook uit een veulenboek, dan wel stamboekmerrie, het beste veulen aangewezen. En dat zal dit jaar voor de laatste keer het geval zijn. Gisteren is dat meegedeeld dat dit jaar voor het laatst het geval is geweest. Dat geldt ook voor de fokdagen voor volgend jaar. Waarmee die verkiezing van het beste veulen uit de veulenboek, dan wel stamboekmerrie, dus tot het verleden zal gaan behoren.
bij de Merrieveulens, catalogus nummer 35 in de ring. Donij Famke van der Middeldiek, geboren op 24 februari. Eveneens van Jeppe 537. Uit een Johannesmoeder Famke B, ster dubbel A. Fokker-eigenaar H. Koenjer in Nieuw-Leuzen. 35. Jeppe maal Johannes. Bij de Hengstveulens gaan we door met catalogus nummer 5. David van Pankoeken, geboren op 17 maart. De vader is Menzo 542. Uit Wietske van Pankoeken, een sterdochter van Beert 411. Fokker, eigenaar Otte Leijendekker in Witmarsum.
Dat was 36 bij de Merieveulens. Vervolgen we met de 34. Ja, 35 verlaten piste en we gaan door met 34. In dit geval Elsje van de Meikade. De vader is Kees 531, is geboren op 22 februari. Vader Kees dus, zoals gezegd. Uit Silke van de Meikade, een sterdochter van Tiede 501, fokkereigenaar W.E. Lokhorst in Ederveen. Bij de hengstveulens voor de jury, catalogus nummer 6, Dizian RKL, geboren op 17 maart. De vader is Tizian van As. En de moeder Marit P.R. Fokker H.J. Bauma en R.K. Ludema in Britswerd. En in eigendom bij Benny van S. en G.P. Hellinga in Marem. En 34 dus Kees maal Tierde. Een vakproduct van de Meikade. Ja, het is voor de voorbrengers ook even behoorlijk hectisch, omdat men soms in 2 ringen tegelijk moet zijn. Proberen dat zoveel mogelijk te stroomlijnen, maar soms levert dat enige vertraging op. Met elkaar proberen we toch het tempo een beetje te bewaken. En hier bij de hengsten gaan we naar het volgende catalogus nummer 8.
Opgesteld nummer 8, Dirk van Westraven, geboren op 22 maart. De vader is Canne 534. De moeder Stermeri Zinne van Sinada. Moedersvader Pier 448. Fokkereigenaar J.C. Brummel van Zuuk in Epe. Anders gezegd Dick en Jolanda Brummel. Bij de Merrieveulens zijn we toe aan catalogus nummer 40, Vijkje van de Ridderdiek. Geboren 21 maart. De vader is Johannes 484, sport elite, preferent triple A. Moeder Tienke R, een sterdochter van Alwin 469 en die is sport preferent triple A. Fokkereigenaar mevrouw Duivel Nettinga in Hartwerd. Intussen ook activiteit bij onze standhouders. Ook vanaf deze plek aan hen een bijzonder hartelijk welkom. We hopen dat u goede zaken mag doen deze dagen. Gisteren al druk bezig tijdens het dressuurgebeuren. Bent u iets later gearriveerd? We zijn om 8:30 begonnen vanmorgen met de jongste generatie, de Veulens, in een tweetal ringen. Catalogen zijn natuurlijk verkrijgbaar bij de entree van het terrein. Daarin vindt u een volledig overzicht van alle te keuren dieren hier op deze centrale keuring. Kan ik u alvast de voorlopige volgorde melden? Die kan natuurlijk nog best gewijzigd worden, maar dat is dadelijk aan de jury om dat te bepalen. Ik geef u alvast de nummers, te beginnen met 7, 8,
5, 6, 1. Ik herhaal 7, 8, 5, 6 en 1. Dat is de eerste groep hengstveulens. En dat geeft de jury onder voorzitterschap van Annemiek Elzinga, de dames Esther Reen en Antje Galema, nog gelegenheid om ook in groepsverband die veulens eens terug te zien. Natuurlijk heeft de leeftijd invloed. Toch kun je ook kijken qua ontwikkeling, hoe de verhoudingen zijn in zo'n groep. En die veulens kunnen wat dat betreft wellicht toch wat ontspannender hun stap tonen. En dan mag de volgende groep hier in ring 1 bij de hengstveulens natuurlijk alvast zijn opwachting komen maken in de vooropstelling. De jury is eruit. Ik geef het woord met alle genoegen aan Annemiek Elzinga. Dankjewel Henk. Wat een eer om met dit juryteam deze kwaliteitsvolle rubriek te mogen jureren. We zetten ze op kwaliteitsvolgorde en we beginnen met nummer 1. Nummer 1 is een langgelijnd, goed ontwikkeld veulen met een lange hals, voldoende droog B-werk. Hoofd zien we graag wat sprekende. De stap is voldoende. De draf heeft het veulen veel balans, souplesse en een goede oprichting. Bedankt voor deze presentatie. Nummer 6 is een rastypisch veulen, evenredig gebouwd met een correct beenwerk. De stap is ruim en takmatig. De draf is ruim en takmatig, maar we zien graag wat meer oprichting. Bedankt voor de presentatie. Nummer 5 is een grootramig veulen, goed gevormde hals. Hoofd zien we graag wat sprekende. Heeft een correcte bouw, positieve kruisligging. De stap is vlot en takmatig. De draf heeft veel balans en een goede takt. Nummer 8 is een lang gelijnd veulen met een positieve romprichting, een sterke bovenlijn. De stap is ruim. In de draf heeft het veulen veel houding met een goede balans. Nummer 7 is een lang gelijnd veulen, hoogbenig, heeft een verticale hals, een positieve kruisligging, droog en fijn beenwerk. De stap is actief, een hele ruime draf met een goed voorbeengebruik en veel souplesse. Allemaal bedankt voor de presentatie en gefeliciteerd. De 2 op kop geplaatste veulens zien wij terug in de kampioenskeuring. Dankjewel, Annemiek Elzinga, woordvoerder namens de jury. Herhaal ik ze nog een keer, 7, 8, 5, 6, 1, waarvan 7 en 8 dus vanmiddag terugkomen voor het veulenkampioenschap. Bij de hengstveulens uiteraard. Op kop geplaatst dus Elvis Dit van Hipma, de Jeppe maal Doortsen van B. Hipma in Gent. En op 1B geplaatst Dirk van West-Raben, de jonge Kanne 534
uit Zinnenfascinata, sterdochter van Pier, van familie Brummel in Epe. Gefeliciteerd, collega Dick Brummel. En uiteraard de overigen ook allen gefeliciteerd met het feit ook alleen al dat jullie vandaag op dit hoogste podium mochten acteren. Alle linten zijn door onze lintendames Diane Hoisma en Vroni van Asma van der Tol keurig en zoals we dat gewend zijn in Fries kostuum uitgereikt en het draagt bij aan de stijl en de kwaliteit van onze centrale keuring. Goed, dat was de eerste groep hier. En dan mag de volgende groep zich melden in de vooropstelling bij Rijn Hettinga. Bij de Merrieveulens 38 opgesteld, Vrijke van Berkwut, geboren op 17 maart, de vader is Tjebbe 500, sport AAA, moeder Jildau LW, een sterpreferent, ster moet ik zeggen, niet preferent, ster dus, van Tierde 501, fokkereigenaar L.A. de Jong de Graaf in Cubaert. Tjebbe maal Tierde, de Jong de Graaf in Cubaert. Bij de Hengstveulens onderwijl opgesteld catalogus nummer 9 van de volgende groep dus. Rubriek 1b, Douwe van het Geerland. Geboren op 26 maart. De vader is Hilbert 529, sport AAA. Moeder Isa van der Vaart, stamboekmerrie van Hette 481. Fokkereigenaar FJB Fokkens in Siddeburen.
Gevonden voorwerp, een telefoon, te verkrijgen bij de bekendste man van Manege Gaasterland, Stoffel Visser. Een mobiele telefoon, bent u hem kwijt? Stoffel die heeft hem in zijn bezit. De eerste groep merrievuilers kan in de volgorde binnenkomen die ik zo dadelijk meld. Te beginnen met 35, dan 40, 36, 34, 38, tenslotte 37. Ik herhaal 35, 40, 36, 34, 38 en 37. Herhaal ik ze nog een keer. 35, 40, 36, 34, 38 en 37. Dat is daar op dit moment de volgorde. En dan horen we uiteraard zo dadelijk bij monden van jury, voorzitter en woordvoerder Jolanda Slootjes welke veulens worden terugverwacht voor het kampioenschap vanmiddag. En dan gaan ze mooi ontspannen. Groepsgewijs nog eventjes rondstappen. Om de jury nog eens even een totaalbeeld te verschaffen. En nog een afweging hier en daar te maken. Wellicht wat betreft de klassering definitief. En de volgende groep van de merries mag zich alvast ook gereed maken en richting de vooropstelling komen. De jury is eruit. Ik geef met alle genoegen het woord aan de woordvoerder en voorzitter Jolanda Slootjes. Ja, dankjewel Henk. En wat een mooi begin van de dag onder een stralend zonnetje. Mooi een beetje een windje erbij. We gaan van voor naar achter bespreken, dus je mag nog heel even wachten. We gaan vragen of nummer 35 even naar voren komt. Want we bespreken de veulens van voor naar achter. En we hadden een hele mooie groep met eigenlijk aan de onderkant geen uitschieters negatief. Maar we moeten ze op een volgorde plaatsen. En we beginnen met nummer 35. Een veulen wat opviel door hoogbenigheid, langgelijndheid en evenredig gebouwd zijn. Een sprekend hoofd en een positieve romprichting, fijn en droog beenwerk en een actieve stap. De draf, mooie zelfhouding en taktmatig, vandaar deze plaatsing. En dan hebben we veulen nummer 40 voor ons staan. Een veulen met een voldoende sprekend hoofd, een lange hals, een mooi front,
positieve kruisligging, droogbeenwerk, goed van stand, een actieve en ruime stap en een draf met afdruk en souplesse, vandaar deze plaatsing. Ons volgende veulen is veulen nummer 36. Een veulen met een mooie rasuitstraling, onder andere door een goede halsvorm, goed kruisligging en sterke lendenen, goede standen in de benen, een actieve stap met daarin buiging in het achterbeen en een draf met afdruk. Vandaar deze plaatsing. En dan vervolgen we met veulen nummer 34. Een veulen aansprekend in de rastype, met name door een verticale hals, positieve schouderligging. Ook de kruis is goed qua lengte en qua richting. Beenwerk is voldoende van kwaliteit. De stap die zou wat ruimer mogen, maar wel actief. En een taktmatige draf met mooi voorbeengebruik, vandaar de plaatsing. Dan komen we bij veulen nummer 38. Een goed ontwikkeld, sterk en evenredig gebouwd veulen. Een iets wat zware hals en veel behang. Een goede sterke bovenlijn. Goede hoeven eronder. Een actieve, voldoende ruime stap. En een ruime, taktmatige draf. En dan sluiten we deze mooie groep af met catalogus nummer 37. Zoals gezegd, allemaal zeer aansprekende veulens, maar ze moeten ergens geplaatst worden. Nummer 37, een veulen met een sprekend hoofd, een wat zware hals, goede bovenlijn en sterke lendenen. Ook de kruisligging was positief. Een veulen wat te lang gekoot is. De stap was vlot en had buiging in het achterbeen en in draf een zelfhouding. Dus vandaar een hele mooie groep hebben wij vandaag hier als eerste in de baan gehad. En we kijken uit naar de rest van de dagen. Dank jullie wel. Dankjewel Jolanda Slootje voor je keurige uiteenzetting met betrekking tot de plaatsing in deze eerste groep. Waarbij uiteraard de twee kopveulens 35 en 40 dus later vanmiddag terugkomen voor het kampioenschap. Aan kop dus Donij Famke van der Middeldiek en Jeppe Maal Johannes van Haak Koenjer in Nieuwluizen. En de 1B Vijkje van de Ridderdijk van Johannes 484 uit een Alwinmoeder, gefokt door en in eigendom bij de familie Duiven-Lettinga in Hartwerd. Dat zijn dus veulens, die twee die ik genoemde, om vanmiddag opnieuw hun beste beentje voor te gaan zetten in de kampioenskeuring. Gaan we naar de overzijde bij de hengstveulens. Hengstveulen, catalogus nummer 10, Dirk van de Kadiek. Geboren op 28 maart van dit jaar. De vader is Murk 540. De stamboekhengst met een AAA-status. De moeder Jannica Frida Z. Een kroondubbel A-merrie van Ulbron. Fokkereigenaar Tjalling de Boer in Sint-Johannesga.
Tweede groep, Merrie Veulens, rubriek 2b, bladzijde 31, catalogus nummer 41. Doutsen van de Boyemaheerd. En die is geboren op 22 maart. De vader is Tiemen 503, sportelite AAA. De moeder Maan van de Boyemaheerd, een ster dubbel A-merrie van IJssen 489. De fokkereigenaar P. Klaver in Lutjegast. Ring 1, catalogus nummer 13, Duc R., geboren op 6 april. Vader Jeppe 537, AAA, stamboekhengst van de Nieuwe Heuvel in Lunteren. En de moeder is Reina Bente R., een sterdochter van Auwert 514. En ook Auwert is inmiddels sport met een AAA-status. Fokker R. Lichtenberg in Hardenberg.
bij de merrieveulens opgesteld voor de jury 48 fleurige vrouwen van stal Redia, geboren op 12 april, vader Jeppe 537, de moeder mevrouw van stal Redia, moedersvader Johannes 484, fokker en eigenaren L. Dijkstra Siebenga en R. Dijkstra in Ouderschoot en C.M. Hettinga in eveneens Ouderschoot. En op verzoek van ringmeester Landheer graag veulens naar de vooropstelling uit die rubriek 2b. Vriendelijk verzoek dus om er aan bij te dragen dat er mooi doorgekeurd kan worden. En derhalve graag merrieveulens naar de vooropstelling bij Pieter Landheer aanmelden. En bij de hengstveulens in aantocht, catalogus nummer 14, Daan Douwe van Waadzicht, geboren op 8 april. De vader is Kees 531, een triple A-hengst uit de stermerrie Wende van Waadzicht. En die stamt af van vaderskant van Tonjes 459. Fokkereigenaar F.N. Wolfswinkel op Vlieland. En nogmaals een dringend verzoek om toch vooral ervoor te zorgen dat er voldoende aanvoer bij de merrieveulens blijft.
Ja, het is wellicht wat eentonig en toch willen we graag meer merrieveulens in de vooropstelling. Want de jury staat eigenlijk werkeloos op dit moment te kijken. En we willen toch graag dat de voortgang een beetje bewaard blijft. Bij de hengstencatalogus nummer 15, Don van de Meijkade, geboren op 10 april. Opnieuw als vader Jeppe 537, toch een van de topaanvoerders ook bij deze veulens tot dusverre. Moeder Sylvie van de Meijkade, een sterdochter van Tjalle 454. Fokkereigenaar W.E. Lokhorst in Ederveen. En zowaar een merrieveulen in aantocht met catalogus nummer 47. Een 47 Vetje JZ, geboren op 7 april. De vader is Bartele 472, Sport AAA. Moeder Bente P.W., een sterdochter van Alke 468. Helaas kort geleden gestorven, deze Alke. Fokkereigenaar J.H. Zwart in de Westereen.
Bij de hengstveulens, catalogus nummer 16, Dirk van de Egberdina Hoeve, geboren op 11 april. De vader is Kees 531, triple A hengst. De moeder, Madame S.W., een stermerrie met een dubbel A, moedersvader Omer 493. Fokker en eigenaren S. Wind Nijeveen en G. de Vrieze eveneens in Nijeveen. Bij de merrieveulens, catalogus nummer 46, Famke van de Joremerlene, geboren op 3 april. De vader is Tierde 501, sport triple A. Moeder Nienke van de Joremerlene, een sterdochter van Tiemen 503. Fokker-eigenaren Evert en Tineke van der Hoek in Kuwaard. Bij de hengstveulens dus de laatste van deze tweede groep. En de derde groep kan zijn opwachting aansluitend ook komen maken. Gaan we rondstappen met de tweede groep hengstveulens in ring 1. Mag ik u de voorlopige volgorde melden? Schrijft u maar eventjes mee. 15, 14, 10, 13, 11, 16 en 9. Ik herhaal. 15, 14, 10, 13, 11, 16 en 9. En de volgende groep, rubriek 1C, die kan alvast richting vooropstelling komen.
Herhaal ik ze nog een keer voor u. 15, 14, 10, 13, 11, 16 en 9. Gaan we uiteraard rondstappen, ook met deze tweede groep. En dan kan de jury nog eens even een totaalbeeld tot zich nemen van deze complete groep. En horen we zo dadelijk bij monden van juryvoorzitter en woordvoerder Annemiek Elzinga welke veulens we terug mogen verwachten in de kampioenskeuring. En natuurlijk nog even afwachten of de volgorde blijft zoals die door mij aan u is gemeld. De jury is eruit en dan gaan we natuurlijk met alle genoegen luisteren naar de woordvoerder van de jury, de voorzitter Annemiek Elzinga. Bedankt Henk. Dit was een hele sterke rubriek hengstveulens. We beginnen met de op kop geplaatste veulens. Nummer 15 is een goed ontwikkeld veulen, sierlijke beleiding, een positieve kruisligging, een vlotte takmatige stap. In de draf heeft het veulen veel oprichting, een goed achterbeengebruik en een goed veel schoudervrijheid. Nummer 14 is een goed ontwikkeld veulen met veel front, correcte bovenlijn, positieve kruisligging, een goede ruime stap, een goed gedragen draf met een goed schakelend vermogen en veel souplesse. Nummer 10 is een rastypisch hoogbenig veulen met een sterke bovenlijn, een actieve ruime stap, de draf is lichtvoetig en heeft heel veel balans en oprichting. Nummer 13, een hoogbenig veulen met een verticale hals, sterke bovenlijn, positieve kruisligging en hard en fijn beenwerk. De stap blijft die wat gespannen, de draf heeft veel oprichting en balans en een goed voorbeengebruik. Nummer 11 is een langgelijnd, hoogbenig veulen met een goede bovenlijn, positieve kruisligging. In de stap mist het veulen wat de ontspanning. De draf heeft veel oprichting en voldoende ruimte. Nummer 16 is een veulen met veel ras, een sprekend hoofd, goede halsvorm, een sterke bovenlijn en een positieve kruisligging. De stap is voldoende ruim, de draf is ruim en heeft heel veel souplesse, maar we zien graag wat meer oprichting. Tot slot nummer 9 is een rastypisch veulen met een verticale hals, correcte bovenlijn, fijn en droog beenwerk. De stap is kort maar takmatig. De draf heeft een iets hoger ritme, maar is takmatig en heeft voldoende oprichting. Omdat dit een sterke rubriek is, gaan de eerste 3 door naar de kampioenskeuring. Eigenaren, gefeliciteerd. Nou, een keurig resultaat. Eigenaren,
gefeliciteerd. Dank aan Annemiek Elzinga voor je keurige uiteenzetting met betrekking tot de plaatsing in deze tweede groep. En de derde groep mag zijn opwachting maken in de vooropstelling. 3 dus uitgenodigd voor de kampioenskeuring. Dus 15, 14 en 10 zijn gerechtigd deel te nemen aan de kampioenskeuring vanmiddag. (15) betreft de Don van de Meikade, de Jeppe Maltjalle van W. Lokhorst in Ederveen en de 14 betreft Daan Douwe van Waadzicht, de Kees Maal Tonjes van FN Wolfswinkel op Vlieland. En 10, last but not least uiteraard, Dirk van de Kadiek, de Murk Maal Ulbran van Tjalling de Boer in Sint-Johannesga. Bij de Merrieveulens voor de jury, catalogus nummer 44 met de illustere naam Doutsen Kroes. En wie kent haar niet, zou ik willen zeggen, van de Meikade. Geboren op 25 maart. De vader is Murk 45, de AAA stamboekhengst. De moeder Lopke van der Bijl, een kroon AAA merrie van Alwin 469, de fokkereigenaar W.E. Lokhorst in Ederveen. Volgende groep hengstveulens. Rubriek 1c, catalogus nummer 20, Douwe van de Rijp, geboren op 15 april. De vader is Elger 536, sport AAA, AA, herstel. De moeder Veerle van de Oostwal, een stamboekmerrie van Bartelen 472 en de fokkereigenaar A. Kappert te Verwert. Elger maal Bartelen Douwe van de Rijp, catalogus nummer 20.
Hengst Veulens, ring 1, rubriek 1C, graag met spoed naar de vooropstelling. Rijn Hettinga wordt al een beetje ongeduldig. En dan moet je voorzichtig zijn. Voorlopige volgorde bij de tweede groep merrieveulens 41, 46, 48 en 44. Ik herhaal er nog een keer voor u. 41, 46, 48 en 44. Relatief klein groepje dat aan het rondstappen is. En dan horen we zo dadelijk uiteraard bij monden van Jolanda Slootjes, de voorzitter van de jury. Die deze groep mede namens Elle van Gastel en Wieneke Waaier-Blom heeft beoordeeld. Jolanda, aan jou het woord. Ja, dankjewel. Een wat kleiner clubje nu. Maar met catalogus nummer 41 een heel mooi kopveulen wat goed ontwikkeld is, hoogbenig, een sprekend hoofd en een verticale hals. Een veulen met front zoals we dat noemen. Een goede bovenlijn, beenstanden zijn correct, de stap toonde daarin schoudervrijheid en een draf met veel afdruk en souplesse, vandaar deze plaatsing. En dan hebben we catalogus nummer 46. Een veulen met een heel edel hoofd, een goede halsvorm. Een evenredig gebouwd veulen met een goede bovenlijn en een goede kruisligging. Fijn en droog beenwerk, een actieve stap en een draf met zelfhouding en afdruk. Vandaar deze plaatsing voor catalogus nummer 46. Dan vervolgen we met catalogus nummer 48, een hoogbenig veulen met veel behang. We zouden graag iets meer halslengte willen zien. Wel een goede kruisligging en ook qua lengte heel positief. De voorbeenstand zouden we graag iets correcter willen zien. Een actieve en voldoende ruime stap. En een draf met veel afdruk en houding en buiging in het achterbeen. En dan hebben we de plaatsing voor catalogus nummer 44. Een hoogbenig veulen, lang gelijnd, een goede bovenlijn. We zouden graag de voorbeenstand met name correcter willen zien. De stap was wel actief en misschien wel in deze groep de beste draver, maar gezien de voorbeenstand op deze plaats, een draf met zweef, over de rug en ruimte, vandaar deze plaatsing vandaag. En inderdaad, de eerste twee zien wij graag later terug voor het kampioenschap van de merrieveulens.
Dankjewel Jolanda Slootjes voor je keurige commentaar bij deze relatief kleine groep. Twee dus door, 41, kopnummer Doutsen K. van de Boemaheert. De Tiemen maal IJssen van P. Klaver in Lutjegast. En 46, Famke van Joremerlene. De Tierde 501 maal Tiemen 503. In eigendom bij Evert en Tineke van der Hoek in Cubaert. De volgende groep mag zich melden bij ringmeester Pieter Landheer. Zijn we bij de hengsten gevorderd tot 22. Vardouw van Marines Staten. Geboren op 21 april. De vader is Johannes 484, sportelite, een preferent met een AAA-status. Moeder Rimke Roodske van Lapinenburg, een sterdochter van Tjebbe 500. Fokkereigenaar Marina M. Dees in Sint Maartens, Noord-Holland. Sint Maarten in Noord-Holland. Rubriek 1C, catalogus nummer 21, Dion P.B. Geboren op 21 april, de vader Hilbrand 525, sport AAA. Moeder Aafke Stal de Oergong, een stamboekmerrie van Stendert 447. Fokkereigenaar Monique de Boer in Opende. Rubriek 2C, in baan 2 de merrieveulens uit de derde groep. 49, Vialda van Stal Brandsma. En die is van Faust 523, Sport Elite AAA. Moeder Tjalda B, Ster Sport Elite AAA. En die is van Alwin 469, fokkereigenaar Abe Brandsma en Monique Brandsma van der Meij in Doezum.
Bij de Hengstveulens catalogus nummer 19, Frenkie M. van het Weembos, geboren op 14 april. Vader is Vonger, 478, sport AAA. En de moeder Bente van het Weembos, een stamboekmerrie van Bartelen, 472. Fokker-eigenaren R. Bosma en B.J. Menger en M. Wolthof, de Nijenholt Pade. Bij de Merrieveulens, catalogus nummer 50, Freya van Bloemhof. Geboren 16 april. Vader Niek, 538. AAA. Moeder Bente van Bloemhof, ster AA van Johannes 484. Fokker F en J Bloemhof in Bolzwart. In eigendom bij F. Bloemhof, eveneens te Bolzwart.
23, Hengst Verre, H, geboren 25 april. De vader is Menzo 542, een triple A hengst van Ulbron. De moeder is Yildau H, een kroonmerrie met een dubbel A. Moedersvader Alwin 469, fokkereigenaar S. Haveman in Noordbergen. ...52 bij de Merrieveulens, Frauke van Zuidmerra, geboren 18 april. De vader Jorke 532, triple A hengst van Menne. Moeder Anke van der Wolwarren, een sterdochter van Heike 482. Fokkereigenaren L&T de Vries, Bauma in Sumar.
18, Verre RS van Toppentwel. Geboren op 14 april. De vader is Tieren 501, Sport AAA van Alwin 469. En de moeder is Wiske RS van Toppentwel. Stamboek preferent en prestatiemerrie. Moedersvader Brandes 3, 4, 5. De Fokkers is de combinatie Schra en Winia in Oppenhuizen. Verre RS van Toppentwel. Ja, fokkerij en sport gaan samen bij deze dagen van de centrale keuring vanmiddag. Rond de klok van 3:30 de halve finale van de Friso Florian bokaal. Morgen natuurlijk groepen 3-jarigen, koninginnenrubriek op de centrale keuring. Waar dan weer de kroon, dan wel voorlopig kroonmerries uit kunnen komen. Afgewisseld ook met de tuigrubrieken. En zaterdag natuurlijk een lange dag met als slotstuk, het klapstuk, de verkiezing van de nieuwe algemeen kampioen 2025. Dat is heel kort samengevat waar het deze dagen uiteindelijk om gaat. En we zien gelukkig nog ook steeds meer in de dressuur dat het Friese paard steeds meer geaccepteerd wordt en steeds nadrukkelijker ook aan de weg timmert. Ook in de hogere dressuur. En dat is een hele verheugende ontwikkeling voor onze fokkerij. Dat garandeert in elk geval tot op zekere hoogte ook voldoende afzet voor het gefokte paardenmateriaal. Spannende dagen ook voor degenen die een hengst in het verrichtingsonderzoek hebben lopen in Exlo op dit moment. De test waarin de potentiële stamboekhengsten worden beoordeeld op hun talenten, zowel onder het zadel als voor de wagen, onder leiding van Johan Hamminga en Wim Casimir, samen met een team deskundigen. Worden die hengsten getraind en voorbereid op een zo goed mogelijk presenteren. In de eerste plaats bij het tussenexamen en uiteraard degene die doorgaan ook voor het eindexamen. Spannende tijden derhalve voor heel veel Friese paardenliefhebbers, fokkers en eigenaren. Bij de merries catalogus nummer 53. ...53, zoals ik zei, Faya van Dulven. Vader is Jeppe 537. Uit een boet 516 moeder. Pronkje van Dulven. Ster. Fokkereigenaar WP van Tilburg in Wijk en Aalburg.
En bij de hengsten, catalogus nummer 17, Diemer Sevenstal Redia. Geboren op 14 april, de vader is Menzo 542. Uit een beertmoeder Sea van Stal Redia, sport AA, Fokker en eigenaren L. Dijkstra Sieminga en R. Dijkstra en C.M. Hettinga in Ouderschoot. Hengstveulen 24, graag melden bij Rijn Hettinga. Hengstveulen catalogus nummer 24. Van Hendrik Hoks en Wendy van der Veen. Rijn Hettinga, heb je 24 al in de vooropstelling of nog niet? Oké, dankjewel. Bij de merries, nummer 51, Freya BCS, geboren 16 april. De vader is Gosse 526, sport AA. De moeder, Rivke van het Oostende, Ster met een A. Moedersvader, Auwert 514. Fokkereigenaren, de combinatie Hoijmeijer, Van der Laan en De Vries in Abbenbroek.
Bij de hengsten 24 Duco G. van het Skene Ain, geboren op 26 april. De vader is Menso 542. Triple A hengst van de Ulbron 502. De moeder Vardau G. van de Rietwei. Ster dubbel A. Moedersvader Julius 486. Fokker-eigenaar Hendrik Hoks en mevrouw Wendy van der Veen in Langezwaag. En bij de hengsten verwachten we zo dadelijk in de vooropstelling de groep uit rubriek 1D. Te beginnen vanaf 25. ...25 tot en met 31. Die groep is hierna aan de beurt. In ring 1. Rubriek 1C. De plaatsing voorlopig. 23, 18, 20, 21, 22, 19, 24 en 17. Ik herhaal. 23, 18, 20, 21, 22, 19, 24 en tenslotte 17.
Een 1D kan zijn opwachting zo dadelijk maken in de vooropstelling. Bij de merries voor de jury 54 Eva van de Meijkade, geboren op 25 april. De vader is Jeppe 537. De moeder Klaske van der Bijl, sterpreferent met 4 afstammelingen sterwaardig. Moedersvader Doortje 24, fokkereigenaar W.E. Lokhorst in Ederveen. Twintig 1 opschuiven naar voren. Goed. De jury is eruit. 1 kleine verschuiving heeft er nog plaatsgevonden. Het woord is aan Annemiek Elzinga. Dankjewel, Henk. Nummer 23 is een hoogbenig veulen, goed gebouwd, lang gelijnd en een sterke bovenlijn. Heeft een vlotte, takmatige stap. Heeft in de draf een goed schakelend vermogen met een goede oprichting. Bedankt. Nummer 20 is een rastypisch veulen, hoogbenig, evenredig gebouwd. Heeft een goede halsvorm en een positieve kruisligging. De stap is voldoende ruim, de draf heeft veel ruimte en een goede beentechniek. Nummer 18 is een opwaarts gebouwd veulen met een verticale hals, correcte bovenlijn, positieve kruisligging, een vlotte, takmatige stap. De draf heeft veel oprichting en balans. Nummer 21 is een goed ontwikkeld veulen met een sprekend hoofd, een verticale hals en een positieve romprichting, een correcte bovenlijn. In de stap blijft het veulen wat gespannen. De draf heeft veel ruimte en oprichting. Nummer 22 is een veulen met een sprekend hoofd, een lange hals, een sterke bovenlijn. De stap is vlot, de draf heeft voldoende ruimte met een goede takt, maar mag meer oprichting laten zien. Nummer 19 is een goed ontwikkeld stoer veulen, lang gelijnd. De bovenlijn zien we graag wat geslotener. De stap is ruim, de draf heeft een goede oprichting en veel ruimte. Nummer 24 is een veulen goed in het rechthoeksmodel, een verticale hals, een sterke bovenlijn. In de stap blijft het veulen wat kwetsbaar. De draf heeft een goede oprichting en voldoende ruimte. Nummer 17 is een rassig veulen met een sprekend hoofd, een lange verticale hals. De romprichting zien we graag wat opwaartser. In de stap blijft het veulen wat gespannen. De draf is voldoende ruim en heeft een goed voorbeengebruik. De 2 op kop geplaatste veulens mogen door naar de kampioenskeuringen. Eigenaren, gefeliciteerd.
Dankjewel Annemiek Elzinga voor je commentaar bij deze grotere groep. Toch allemaal eerste premieveulens van het afgelopen seizoen. Die hier nogmaals voor de jury verschijnen om natuurlijk een gooi te doen aan het kampioenschap vanmiddag. 2 zijn er geselecteerd. U hoorde het, 23 en 20. 23 is Verre H, de Menso keer Alwin van S. Haveman in Noordbergen. En 20 is Douwe van de Rijp, de Elger 536 keer Bartelen 472 van A. Kappert in Verwert. De volgende groep hengstveulens uit rubriek 1D, die kan zijn opwachting maken in ring 1. Ring 2, nummer 55, Dame uit de Grachten. Van jonge Hilbrand, 525. Uit een Auwert, 514 moeder. Fokkereigenaar MHA Schothorst in Soest. Eerste veulen uit rubriek 1D, catalogus nummer 25, Feiten van Ridderdiek. Geboren op 26 april, de vader is Herre 524. Triple A hengst van Nane 492, moeder Ulinda van Tjerkhaast, een sterdochter van Wietse 462. Fokkereigenaar mevrouw Duiven-Lettinga in Hartwerd.
Oorspronkelijk uit rubriek 1a hedenmorgen, maar door omstandigheden lukte dat niet. En dat betekent dat hij hier nu nog zijn opwachting maakt. Catalogus nummer 4, Frederik van Wetterzicht, geboren op 15 maart. De vader is Jeppe 537, triple A hengst van Alwin. De moeder Tjerda van het Glindepeert, een sterdochter van Tjalle. Fokkereigenaar de combinatie GGF van Dijkhuizen en MG Griffioen in Volga. Rubriek 2c, de merrieveulens, daaruit in de volgorde die ik ga noemen. 53, 55, 54, 49, 50, 51, 52. En dan herhaal ik ze natuurlijk met alle genoegen nog een keer voor u. 53, 55, 54, 49, 50, 51 en tenslotte 52. En dan kunnen bij de merrieveulens, de veulens uit rubriek 2D, ook hun opwachting maken in de vooropstelling. Ze zijn hierna aan de beurt. De jury is eruit. Ik geef het woord met alle genoegen aan Jolanda Slootjes. Ja, dankjewel. Dit was weer een prachtige groep met de eerste premie merrieveulens. En dan is het aan ons om ze toch op een rijtje te gaan zetten. Dat hebben we gedaan in deze volgende volgorde. Op kop geplaatst nummer 53. Een merrieveulen met een heel edel hoofd, veel neklengte en een goede halsvorm. Een veulen wat front toont, hoogbenig. Aansluiting ruglendenen zouden we net ietsje sterker willen zien. Wel fijn en droog beenwerk, een actieve en ruime stap. En met name in draf imponeerden ze met de houding, front, buiging in het achterbeen en schakelend vermogen. Nummer 53. Gevolgd door catalogus nummer 55, die daar maar heel weinig voor onderdeed. Ook een veulen met heel veel rasuitstraling dankzij een edel hoofd.
Een goede, lange en verticaal geplaatste hals. Ook dit veulen was hoogbenig met een goede romprichting. Het fijne beenwerk kon in de vorming misschien iets correcter. Een actieve stap, voldoende ruim. En ook hierin een mooie draf met ruimte, lichtvoetigheid en buiging in het achterbeen. Vandaar deze plaatsing. En op de derde plaats nummer 54, ook een goed veulen, opviel qua goede ontwikkeling, luxe uitstraling dankzij het edele hoofd en een goede halsvorm, droog en goed gesteld beenwerk. De stap was wat kort, maar wel actief. Maar ook dit veulen toonde een hele goede draf waarin front werd getoond, buiging in het achterbeen en mooi uitleggen van het voorbeen. Dan vervolgen we met catalogus nummer 49, een veulen met een sprekend hoofd, een verticale hals, positieve romprichting en hoogbenig. Het kruis zouden we er graag ietsje langer willen zien. Veulen had droog beenwerk, lang gekoot. De stap was actief, zou erin net wat meer ruimte mogen pakken, maar in draf een mooie houding met buiging in het achterbeen en veel front. Dan hebben we catalogus nummer 50. Een veulen wat op stand een mooi front toont, neklengte en een goede halsvorm. Ook dit is een hoogbenig veulen met een positieve romprichting en een goede kruisligging. Beenwerk is voldoende van kwaliteit. Voorbestand zouden we graag iets correcter willen zien. Veulen heeft wel goede hoeven eronder. Een taktmatige stap met ruimte en draf met mooi gebruik van het voorbeen. Dan hebben we catalogus nummer 51. Een veulen wat iets sprekender in het hoofd zou mogen. Wel met een goed geplaatste hals, een goede bovenlijn en een opvallend goede schouderligging. Totaal zou de romprichting iets minder neerwaarts mogen. Beenwerk is goed qua standen, zou in het achterbeen net iets correcter mogen. Wel goede hoeven. De stap was uiteindelijk voldoende lang. Draf toonde souplesse en ruimte met goede buiging in het achterbeen. Dan hebben we catalogus nummer 52. Een lang gelijnd veulen met een voldoende sprekend hoofd. Graag zouden we de hals net iets langer willen zien. De aansluitende ruglenden zouden iets sterker mogen, maar de romprichting is wel positief. Beenwerk was fijn en droog. De stap was actief, maar zou erin wat meer grond mogen dekken. In draf zagen we een zelfhouding, maar ook daarin zouden we graag net wat meer ruimte willen zien. Maar een mooie groep eerste premie merrieveulens, waarin we graag de eerste 3 willen uitnodigen voor de kampioensring. Dankjewel Jolanda Slootjes voor je mooie commentaar bij deze grote groep. 3 veulens dus uitgenodigd om vanmiddag terug te komen voor het veulenkampioenschap. 53, 55 en 54. Dat zijn de kandidaten die we dus later vanmiddag terug zullen zien. ...53 Faya van Dulven, de Jeppe maal Boet van WPH van Tilborg moet ik zeggen, Bijk en Alburg. 55 Dame Utergrachten, de Hilbrand 525 maal Auwert 514 van MHA Schothorst in Soest. En last but not least 54 Eva van de Meijkade, de Jeppe 537 keer Deutschen van WE Lokhorst in Ederveen. En dan zijn we in afwachting van de volgende groep hier in ring 2.
Rubriek 1D, catalogus nummer 29 in de baan Don T., geboren op 11 mei. Vader Reniek, 538. Hengst met een triple A-score. Van Tieren 501 en de moeder is Pleunie Wietske T., sterdochter van Teunis 332. Fokkereigenaar stal J. Tonen in Marenkessel. En wie kent ze niet? De thuisbasis ooit van Teunis 332. En Nanning 374. Bij de merries, rubriek 2D. Pagina 39. 57, Eeldertje van de Peesterhoeve. Geboren op 11 mei, vader Jeppe 537. Uit een Norbertmoeder, Nienke van Klaaiterp. Sterdochter van Norbert, zoals gezegd. Fokkereigenaar J. Eckhart in Peest. ...30, Forrest van de Muzekamp, geboren op 20 mei. De vader is Tierde 501. De moeder Ines van de Muzekamp, sterdochter van Beert 411. Fokkereigenaar en brouwer in Born-Zwaag.
Bij de Merrieveulens nummer 59, Emke van Sleet, geboren op 23 mei. De vader is Tieme 503 uit een Norbert 44, moeder, fokkereigenaar FC Schotanus in Sloten. ...27 voor de jury Diemer van de Hornezaten, geboren op 29 april. De vader is Martinus 539, triple A-hengst van Tierde. De moeder Venna T. van de Hornezaten, een sterdochter van Norbert, fokkereigenaar El de Boer in Stiens.
bij de Merrieveulens, catalogus nummer 60, Dena Femke van der Middeldiek. De vader is Elger 536. Moeder Femke van Veldzicht. Fokkereigenaar H. Koenjer in Nieuw-Leuzen. En bij de hengsten 26 Dominicus van Hielpen. Geboren op 26 april. De vader is Manno 541. De moeder Hester van Hielpen, een kroonmerrie van Marcus. Fokkereigenaar familie De Vries in Hindelopen. Dat was Dominicus van Hielpen. En die hoe hield het maar niet hielpen.
Mary Veulens, 61, Donna van de Stoeken. Geboren op 14 juni, de vader Jeppe, 537. Uit een Tjebbe, moeder Lintje van het Hakkenveld, Ster. Fokker, familie Volmer in Lunteren en in eigendom bij Stoeterij de Stoeken, BV te Wolvega. Vriendelijk verzoek aan eigenaar Mary Veulens 62 en 39 graag richting de vooropstelling. 62 en 39. Melden bij Pieter Landheer. Zijn we bij de Hengstveulens toe aan 31. Verder WT van de Boerdam. Geboren op 3 juni. De vader is Niek 538. Uit een Hette 481 moeder, Stermerie Ziba M. Fokkereigenaar Tineke de Boer in Noordwijk. De enters kunnen zich gereed maken. U bent na deze laatste groep hengstveulens aan de beurt. De entermerrien uit de eerste groep. Mary Veulens 62 en 39. Nogmaals het vriendelijk verzoek om u te melden bij ringmeester Landheer. 39 komt niet, Pieter.
De laatste groep hengstveulens maakt hier zijn opwachting zo dadelijk in deze volgorde: 27, 30, 4, 28, 31, 25, 29 en tenslotte 26. Ik herhaal: 27, 30, 4, 28, 31, 25, 29 en 26. En aansluitend kunnen dus de intermerrien aangeboden worden in dezezelfde ring 1. De jongsten van het hele stel, merendeels in juni geboren, de laatste groep, een grote groep. En het is aan de jury om te bepalen welke 2 en misschien zelfs wel 3 erdoor mogen straks. Maar dat wachten we uiteraard mooi af. Het laatste woord is zo dadelijk aan Annemiek Elzinga als voorzitter van de jury. Samen met Esther Reen en Antje Galema Holtrop heeft zij deze hele morgen alle veulens beoordeeld. En we zijn benieuwd naar de slotconclusie van deze groep. Vier, 1 opschuiven. De jury is eruit en voor het slotverslag van deze hengstgroep gaan we naar Annemiek Elzinga. Dankjewel Henk. We hebben nog even kritisch naar de stap gekeken, dus vandaar een verschuiving. Nummer 27 is een veulen goed in het rechthoeksmodel met voldoende ras, heeft een positieve kruisligging, een actieve ruime stap. De draf heeft het veulen een goede zelfhouding en een goed schakelend vermogen met balans. Nummer 4 is een langgelijnd veulen met een correcte bovenlijn, positieve kruisligging en is hoogbenig. De stap heeft voldoende tact. De draf heeft het veulen veel oprichting en een goed schakelend vermogen. Nummer 30 is een rastypisch veulen, evenredig gebouwd. Deze heeft ook een positieve kruisligging, een takmatige stap. De draf heeft veel houding en een goed achterbeengebruik. Nummer 28 is een rastypisch veulen.
Met een lange, goed gevormde hals, is lang gelijnd, heeft een ruime actieve stap. De draf heeft het veulen een goede houding en een goede balans. Nummer 31 is een rassig veulen met een verticale hals, lang gelijnd, correct beenwerk. De stap is wat kwetsbaar, de draf heeft veel ruimte en een goede zelfhouding. Nummer 25 is een rastypisch veulen met een goede halsvorm, correcte bovenlijn, positieve kruislegging, hoogbenig en fijn en droog beenwerk. De stap is voldoende ruim. De draf heeft een wat hoog ritme, maar een goede zelfhouding. Nummer 29 is een veulen met een verticale hals, een verticale lange hals, een correcte bovenlijn, een actieve stap, een goede oprichting in de draf. Nummer 26 is een rastypisch veulen met veel front, een correcte bouw, blijft wat druk in de stap. De draf is voldoende ruim, maar zien graag meer losgelatenheid. De 2 aan kop geplaatste veulens mogen door naar de kampioensring. Eigenaren, gefeliciteerd. Dankjewel, Annemiek Elzinga, namens de jury hier woordvoerder bij deze laatste groep. 2 veulens dus geselecteerd voor het kampioenschap. Straks vanmiddag te weten 27 en nummer 4. Kwaliteit in de baan. Het kan ook niet anders. Allemaal eerste premieveulens geselecteerd op alle fokdagen over het gehele jaar. En dat moet zijn bekroning krijgen vanmiddag bij de kampioenskeuring. Aan kop de 27, Diemer van Horn en Zaten, de Martinez, keer Norbert van de Boer in Stiens. En natuurlijk 4, ik moest even bladeren omdat hij uit een andere groep kwam, Frederik van Wetterzicht. De Jeppe keer Tjalle van de combinatie van Dijkhuizen en Griffioen in Vollega. Die 2 komen dus terug voor het kampioenschap vanmiddag.
De intermerrien uit de rubriek 3a die mogen zich melden in de vooropstelling. En dan heb ik nog een mededeling betreffende het beste veulen uit een veulenboek, dan wel stamboek, moeder. De nummers 6, 9 en 19 en tenslotte 21, die kunnen eventueel huiswaarts als ze dat zouden willen. Die zijn namelijk niet geselecteerd voor de kwalificatie van het beste veulen uit een veulenboek, dan wel stamboek merrie, omdat 20 al aangewezen is voor de kampioenskeuring en derhalve ook automatisch het beste veulen uit een stamboekmerrie betreft. Dus 6, 9, 19 en 21 niet geselecteerd voor het aanwijzen van beste veulen uit een veulenboek, dan wel stamboekmerrie. En 20 is daartoe automatisch bijna al zeker van die eretitel. En dat betekent ook dat het dit jaar voor het laatst is dat dat zo gaat en gebeurt. Dus ook met ingang van volgend jaar is dat zowel op de centrale keuring als op de fokdagen niet meer van toepassing. De laatste groep merrieveulens op tal 61, 62, 59, 63, 57 en 60. Ik herhaal. 61, 62, 59, 63, 57 en tenslotte 60. En in deze ring 2 verwachten we dan aansluitend de Twentermerrien. 3 groepjes Twentermerrien kunnen hier hun opwachting maken in ring 2. Bij de enters hebben we het over 2 groepen entermerries en nog een ruin die aangeboden is. Ja, en ook de rubriek ruinen, hoewel er maar slechts 1 is aangegeven, die is wat dat betreft ook dit jaar voor het laatst. Hebben we gisteren begrepen van de fokleiding. Dus zowel de verkiezing het beste veulen uit een veulenboek, ofwel stamboekmoeder, als wel de keuring van ruinen behoren op de CK tot het verleden. Het verlossende woord voor deze laatste groep wordt tot ons gesproken door Joanda Slootjes. Ja, dankjewel. Ons laatste groepje, eerste premie merrieveulens alweer. Begin van het keuringsseizoen kijken we er zo naar uit. En dan vandaag op de centrale keuring de merrieveulens die we in de loop van de maanden hebben gezien en beloond hebben met de eerste premie. En wat een plezier is het dan om te zien dat het echt allemaal eerste premieveulens waren vandaag. Dat was echt genieten. En genieten was het ook van de catalogus nummer 61. Een veulen met een opvallend edelhoofd, een goede halsvorm, zou net iets meer neklengte mogen hebben. De rug zou wat sterker mogen, maar wel een goede schouderligging en een lang kruis. Een fijn en droog beenwerk, lang gekoot. Een actieve stap met buiging en souplesse en een draf waarin een mooie zelfhouding werd getoond met afdruk, buigen en schakelend vermogen. Vandaar deze plaatsing.
En die wordt vervolgd door catalogus nummer 62. Een veulen ook met een edelhoofd en op stand een mooi front, een goede halsvorm. De romprichting zouden we graag iets minder neerwaarts willen zien, maar wel met een voldoende kruisligging. Voorbeenstand zou iets correcter mogen, maar wel voldoende kwaliteit in het beenwerk. Een kordate stap met een mooie ruimte en een draf met veel souplesse. Vandaar de plaatsing voor dit catalogus nummer 62. Dan vervolgen we met catalogus nummer 59, een veulen met een luxe uitstraling, een edelhoofd, een goede halsvorm, een evenredig gebouwd veulen met een goede bovenlijn, fijn en droog beenwerk. De stap bleef wat kort, zou wat meer vanuit de schouders stappen. De draf bleef taktmatig, maar een beetje in een hoog ritme, vandaar de plaatsing van dit veulen. Dan hebben we catalogus nummer 63. Een veulen met een heel edel hoofdje. De halsvorm iets wat onderhals. In de romprichting zouden we graag iets wat horizontaler willen zien. Maar wel voldoende kruislengte. Droog en fijn beenwerk. De stap bleef wat in een hoog ritme, wat kort en overhaast. Een hele taktmatige draf met afdruk en houding zou erin net wat meer ruimte mogen pakken. Dat was catalogus nummer 63. Met catalogus nummer 57 hebben we een goed ontwikkeld hoogbenig veulen voor ons staan. Lang gelijnd met een goede schouderligging. Beenwerk is voldoende van kwaliteit. De stap daarin zouden we graag net wat meer schoudervrijheid willen zien. In draf zagen we wel buiging in het achterbeen en ruimte, maar mocht het veulen wat meer bergop gaan. En in deze groep moet er toch eentje als laatste staan, maar zeker niet de minste. Catalogus nummer 60. Een veulen met een sprekend hoofd, een lange verticale hals. Het is ook een hoogbenig veulen. De rug zou misschien net iets sterker mogen en het kruis iets minder hellend. Kwaliteit in het beenwerk, maar de voorbeenstand zouden we graag iets correcter willen zien. Een stap was taktmatig, maar zou erin wat meer ruimte mogen pakken. En in de draf zagen we wel buiging in het achterbeen, maar zouden we graag iets wat meer ondertredend willen zien. We willen graag de eerste 2 paarden van deze rubriek uitnodigen voor de kampioensring. Dankjewel voor je mooie uiteenzetting met betrekking tot de plaatsing in deze groep. Jolanda Slootjes, samen met Wieneke Waaier-Blom en Ellen van Gastel, verantwoordelijk voor het keuren van de merrieveulens. Zo dadelijk hier de Twentermerries. Vooraf nog even de mededeling voor zowel de Entermerrien als de Twentermerrien is het de bedoeling dat die groepen compleet in de baan verschijnen voor het rondstappen. Dus complete groepen graag bij de vooropstelling die vervolgens ook als groep eerst binnenkomen rondstappen en dan volgt de individuele presentatie. Dus let u op, graag allemaal naar de vooropstelling. Dus die gang van zaken wijkt enigszins af ten opzichte van de veulens die we achter de rug hebben. Die werden meteen bij binnenkomst individueel beoordeeld. Bij de enters en twenters is dat dus duidelijk niet het geval. En ook voor nummer 63 bij de merrieveulens is het avontuur ten einde. U mag eventueel naar huis. Want bij die merrieveulens is 55 dus ook uitgenodigd voor de kampioenskeuring en derhalve is dat avontuur ook al besloten en beslist.
Eerste groep Intermerien in de baan. Keurig in orde. Dank u wel voor de medewerking in deze. En dat beeld willen we natuurlijk ook graag zo dadelijk bij de Twentermerien zien. ...64 tot en met 69. Hebben ze toch in redelijke ontspanning even kunnen zien rondstappen. En dan gaan we over tot de individuele presentatie. ...64. Corina van Oostenburg. De vader is Johannes 484, sportelite preferent met een triple A-score. De moeder, Zipora van Oostenburg, ster dubbel A, van Norbert 444. Fokkereigenaar Arie de Hoek in Dragster Compagnie. En bij de Twentermerien verwachten we ze in de vooropstelling vanaf 75 tot en met 81. De eerste groep dus. En uiteraard ook voor deze intermerien geldt dat ze op de fokdagen geselecteerd zijn middels eerste premies. En anders dan loop je hier niet rond. De toekomstige fokmerries naar we hopen van het stamboek. Een lange weg. Maar goed, als je dan als Veulen hier geweest bent en als enter dan ook nog weer terug mag komen met een eerste premie op een fokdag behaald, dan heb je in elk geval de eerste stap in de goede richting gezet. En dan kan er natuurlijk nog van alles gebeuren. Tussen nu en dat ze 3 jaar voor de stamboekopname aangeboden kunnen worden. Maar ja, dat risico is inherent aan opfokken. In aantocht 65, Colette van Formerum. Eveneens van Johannes 484, net als 64. Moeder Sarah Binkemoze, ster met een dubbel A, moeder van Gerben. Fokkereigenaren A. Doeksen en mevrouw G.J. Pals van Terschelling.
En de Twenters mogen zich melden bij ringmeester Pieter Landheer. De baan is klaar. Dus wat dat betreft kunt u deze kant op komen bij ring 2. De Twentermerrie. 3 groepen dus totaal. Graag een beetje spoed. En bij de Twenters bij de Enters 2 groepen en bij de Twenters dus 3 groepen. En ja, het blijft natuurlijk ten alle tijde spannend voor de jonge paarden. Natuurlijk zijn ze op fokdagen ook beoordeeld, dus ze hebben al wel enige ervaring. Maar goed, op zo'n centrale keuring toch weer een ander podium. Met toch andere omstandigheden, vlaggen, muziek, hoewel die keurig bescheiden op de achtergrond te horen valt. Dus dat valt mee. Publiek. En in dit geval een beetje wind. Ja, dat wil nog wel eens invloed hebben op jonge dieren. Maar dat geldt natuurlijk voor allemaal. De Twenters mogen komen. Vanaf 75 tot en met 81, de eerste groep. Bij de Enters 68, Aukje van het Leuven. De vader is Alwin 469. Uit een Epke 474. Moeder Ziandra van het Leuven, sterdochter dus van Epke. Fokkereigenaar AWM Reuvers in Os. En ook de eerste groep Twenters in de baan. Zoals gezegd, 75 tot en met 81. En ook hier moet uiteindelijk van elke groep een aantal vanmiddag terug worden verwacht in de kampioenskeuring.
Zo, ook bij de Twenters gaan we over tot het individueel beoordelen van de kanshebbers voor eremetaal. Te beginnen met 75. Imke uit de Grachten. De vader is Gosse 526. De moeder Ikke uit de Grachten, een sterdochter van Marcus 491. Fokkereigenaar Michiel Schothorst in Soest. Bij de Enters zijn we toe aan 66. Onske van de Lege Geen. De vader is Tierde 501. De moeder Hotske van de Lege Geen. Ster Dubbela. Moedersvader Rommert 498. Fokkereigenaar Ties Fopma in Gouw.
Bij de enters 67, Bergje VDM. De vader is Tierde 501. De moeder Lotte van de Marbohoeve, een sterdochter van Uldrik 457. Fokker Sje van der Meulen in Siegerswoude en in eigendom bij Zaken en S.B. van der Meulen te Siegerswoude en Friese Palen. Bij de Twentermerrien 76, Wilma van den Meijerhoven. En die is van Beent 517. Au. Excuus was foutief. Ik ga door met 78. Yveske Anna van de Westereen. De vader is Gosse 526. De moeder Anna Grietje E. Moedersvader Tjalle. Fokkereigenaren de firma Kamminga AFPW Kamminga in de Westereen. Dat is de correcte voorstelling. Entermerrien, catalogus nummer 69, Amber van de Ridderdiek. De vader is Kanne 534, sport triple A. En Kanne is uiteraard van Ulbron. De moeder Lieske van de Ridderdiek, een kroon dubbel A-merrie van Omer 493. Fokkereigenaar mevrouw Duiven-Lettinga in Hartput.
En de intermediën uit 3B die kunnen zich gereed maken om zo dadelijk aansluitend na deze groep rond te stappen in ring 1. 3B. Terug en los. Terug. Zo, en los. Bij de Twentermerrie zijn we toe aan catalogus nummer 79. Wemke van der Lege Geen. De waarde is Tieren 501. Uit Hotske van der Lege Geen. Een ster met een dubbel A-merrie van Rommert 498. Fokker-eigenaar Ties Fopma in Gouw. En die had natuurlijk zojuist hiernaast bij de enters een enter uit dezelfde combinatie. De voorlopige plaatsing bij de intermerrien. Let op en schrijf mee. 66. 69. 64. 65. 67 en tenslotte 68. Ik herhaal ze voor u. 66, 69, 64, 65, 67 en 68. Dat is het voorlopig klassement bij de intermerrien. En de tweede groep mag zich melden in de vooropstelling. ...70 tot en met 74.
En dan kunt u bij die tweede groep alvast 71 en 72 doorhalen. Die zullen niet verschijnen. Goed, de jury is eruit. We gaan opstellen. En het woord is om Annemiek Elzinga het woord te geven voor een bespreking van deze eerste groep Intermediën. Dankjewel, Henk. Ook deze enters hebben wij op kwaliteitsvolgorde geplaatst. Nummer 66 is een goed gebouwd enter. Het hoofd zien we graag wat sprekender, maar heeft voldoende ras, sterke bovenlijn. In de beweging springt dit enter er wel bovenuit, want het heeft een goede actieve stap. De draf heeft veel balans, voldoende ruimte en een goed schakelend vermogen. Nummer 69 is een rastypisch evenredig gebouwd enter, lang gelijnd, goede bovenlijn, positieve kruisligging, een correcte stap. De draf is ruim, maar we zien graag meer oprichting. Nummer 64 is een rastypisch enter met een lange hals, lang gelijnd. De stap is ruim, heeft een opwaartse draf met veel ruimte en souplesse. Nummer 65 is een enter met veel ras, correcte bovenlijn, correct droog beenwerk. In de stap blijft het wat gespannen. De draf is stakmatig, maar blijft hierin wat terughoudend. Nummer 67 is een lang gelijnd enter. Hoofd zien we graag wat sprekender. Heeft een goede romprichting, fijn beenwerk. De stap blijft wat kort. In de draf blijft het enter wat gespannen. Nummer 68 is een enter met een aansprekende voorhand, sprekend hoofd, correcte bovenlijn, is royaal ontwikkeld. De stap is voldoende ruim. De draf heeft voldoende ruimte, maar heeft wat moeite met de takt. De twee op kop geplaatste enters nemen we mee naar de kampioenskeuring. Eigenaren, gefeliciteerd. Dankjewel Annemiek Elzinga voor het commentaar bij deze groep jaarlingen. De Intermediën, de eerste groep, 2 dus, 66 en 69. Die zien we later straks terug voor de kampioenskeuring. Aan kop dus Oscar van der Legegeen, de 10e keer Rommert van T. Fopma in Gouw. En 69 Amber van der Ridderdiek. De jonge Kanne uit een omermoeder van de familie Duiven-Lettinga in Hartwerd. En de tweede groep Intermediën die mag zich melden in de vooropstelling. Bij de Twentermerien 80 voor de jury Waldina van Oostenburg. En die is van Menne 496. Uit een Alwinmoeder Gesina van Oostenburg, ster met een dubbel A. Fokker-eigenaren Arie en Aukje de Hoek uit Drachter Compagnie.
Zouden we even iemand in ring 2 langs kunnen komen om de mest eventjes op te ruimen? De tweede groep Intermediate meldt u zich AUB zo snel mogelijk bij Rijn Hettinga. 73 en 74. Bij de Twenters 81. Zus van Bedem. En die is van Martsen 521 Sport Elite AA. Uit een Johannes 484, moeder Ilse B., sterdochter van Johannes dus. Fokkereigenaar C. van de Belt in Dedemsvaart. De Enters 70 en 74, daar wachten we nog op. En de rest is afgemeld. 70 en 74.
Voorlopige volgorde bij deze eerste groep Twenters. En ik zou de tweede groep dringend willen verzoeken om naar de vooropstelling te komen. Geef ik u de nummers 75, 80, 79, 81 en 78. Ik herhaal 75, 80, 79, 81 en 78. Bij de enters voor de jury, catalogus nummer 70, Annelies van Hegenterp. En die is van Tierde 501. En de moeder is Dunia van der Meijkade, sterdochter van Epke 474. Fokker J.D. Terpstra in Marsum en in eigendom bij S. Heijink Wielens in Vragender. De jury is eruit en het woord is voor het commentaar aan Jolanda Slootjes. Ja, dankjewel. Onze eerste groep Twenter Merries. Een mooie uniforme groep waarbij we op kop hebben geplaatst nummer 75. Een jeugdig uitziend Twenter met een sprekend hoofd, een lange verticale hals, een goede bovenlijn. We zouden graag het kruis net iets minder hellend en wat langer willen zien. Het heeft droog beenwerk, wel wat ondergeschoven verzenen en de voorbeenstand zou iets correcter mogen. Een takmatige actieve stap en draf met heel veel buiging in het achterbeen. Een krachtige draf die bergop ging, vandaar deze plaatsing.
Dan hebben we als tweede geplaatst catalogus nummer 80. Een rastypisch paard met een voldoende sprekend hoofd, een verticale lange hals. Middenstuk is iets gerekt, wel voldoende qua kruisligging. Voorbeenstand iets wat week gekoot. Wel een goede hoek in het achterbeen en droog beenwerk. De stap was actief en ruim met mooie schoudervrijheid. En in de draf zagen we afdruk, buiging in het achterbeen en ruimte. Vandaar de plaatsing van nummer 80. Gevolgd door nummer 79. Een voldoende sprekend iets lang hoofd, zou iets meer neklengte mogen hebben. Wel een mooi gevormde lange hals, een goede bovenlijn en goede schouderligging. De voorbeenstand is wat week en wat nauw. Achterbeen is wat gehoekt, maar wel voldoende droog. De stap is ruim en toont daarin wat schoudervrijheid. Ook een ruime draf. Zou net wat meer het achterbeen onder de massa mogen brengen, maar een goede plaatsing voor catalogus nummer 79. Gevolgd door catalogus nummer 81. Een twenter met een sprekend hoofd, voldoende behang, verticale hals, een goede bovenlijn en kruisligging. Voorbeen is wat week gekoot en wat Frans van stand. Een actieve stap met voldoende ruimte en veer. De draf bleef wat in een hoog ritme met wel een mooi gebruik van het voorbeen, maar zou erin net wat meer zweefmoment mogen tonen. En we sluiten deze groep af met catalogus nummer 78. Een paard wat front toont. Een voldoende sprekend iets wat lang hoofd en wat meer neklengte zou niet meer staan. Bovenlijn zouden we graag iets sterker zien. Voorbeenstand is wat onderstandig, wel goede hoeven. De stap was ruim met souplesse. En de draf toonde een goede buiging in het achterbeen, maar zou net wat meer bergop mogen gaan. Dus een mooie groep twenters en dit is onze plaatsing. En we willen graag de eerste 2 uitnodigen voor het kampioenschap. Dankjewel Jolanda Slootjes. U hebt het gehoord, de 2 koppaarden die zien we terug in de jeugdkampioenschap vanmiddag 75 en 80. Op kop dus Imke uit de Grachten van Gosse 526 uit een Marcus Moeder van Michiel Schothorst in Soest. En vervolgens Waldina van Oostenburg, de Mennekeer Alwin van de familie De Hoek in Drasterkopie. Die 2 zien we dus terug vanmiddag. En uiteraard applaus. Hier verwachten we zo dadelijk 4B. Het betreft 82 tot en met 87. Tweede groep, 82 tot 87, de Twentermerrien.
En dan is er natuurlijk nog een ruin die zo dadelijk hier in dezezelfde ring 1 nog beoordeeld moet worden. Ik zou zeggen, kom alvast met deze kant op met die ruin, want we zijn met deze kleine groep enters zo dadelijk klaar. 70 en 74. En dan horen we zo dadelijk van Annemiek Elzinga of hier nog een uitnodiging voor de kampioenskeuring uitrolt. Goed, het woord is aan Annemiek. Nummer 70 is een rastypisch enter met een lange hals, lang gelijnd, hoogbenig, fijn droog beenwerk, een ruime stap met een goed lichaamsgebruik, een ruime draf met een goed achterbeengebruik. Nummer 74 is een jeugdig hoogbenig enter, modern gebouwd, sterke bovenlijn. De stap is vandaag een beperkende factor door de spanning. De draf heeft voldoende oprichting en een goed voorbeengebruik. Nummer 70 nemen we mee naar de kampioenskeuring. Eigenaren, gefeliciteerd. Dankjewel. Toch nog een uitnodiging ook voor de kampioenskeuring rolt eruit. Voor catalogus nummer 70, Annelies van de Hegeterp, de 10e maal Epke. In eigendom bij S. Heijink Willens in Vragender. De fokker J.D. Terpstra in Marsum. Wie ere toekomt, tenslotte. Dan zijn we in afwachting van de enige aangegeven ruin.
Bij de Twentermerrien 82 voor de jury Welmoed Dwotje K. En die is van Gosse 526 uit Brechtje Dwotje K. En dat is een stermerrie van Gerben 479. En die is van fokkereigenaar J. Klompers in Oud-Bergen. En dan draai ik me even om en dan ontwaar ik de enige overgebleven ruinen. Er stonden aanvankelijk 2 in het programma. 93 afgemeld, 93 afgemeld en 92 staat voor de jury. Kees van K, een sterruin van Tjalke 397. En de moeder Jimte van K, een stamboekmoeder van Wikke. Fokker PEM van Krieken in Geffen en in eigendom bij Anne Okkema in Britswert. Tjalke maal Wikke. Dat is de afstamming van deze Kees. Kees van K. En het is vermoedelijk de laatste keer dat u een ruin op de centrale keuring kunt bewonderen. Er is besloten om met ingang van volgend seizoen, ik zei het al eerder vandaag, om de ruinen thuis te laten. En dat geldt ook voor de aanwijzing van een beste veulen uit een veulenboek, dan wel stamboekmerrie. Ook dat fenomeen behoort met ingang van vandaag tot het verleden. Nou, dan zijn we benieuwd naar het commentaar van de jury in de persoon van de voorzitter Annemiek Elzinga. De enige ruin in zijn groep, nummer 92, een ruim aansprekende voorhand, verticale hals, rug zien we graag wat geslotener, heeft correct beenwerk, de stap heeft voldoende tact, de draf heeft de ruin veel houding, goed voorbeengebruik en een goed schakelend vermogen. Gefeliciteerd. Mooie woorden voor een op en top sportpaard, dames en heren. En mocht u niet op de hoogte zijn, dan kan ik u melden dat deze Kees K. in handen van Jelte Hoekstra dit jaar het bracht tot het kampioen 4-span. En ook het kampioen 2-span waar hij deel van uitmaakt. Met Jelte Hoekstra dus aan de leidsels uit Sibrandaborn. Een op en top sportpaard in de tuigsport. Uit de stal van Anne en Antje Okkema in Britswert. Gefeliciteerd. En dat is een van de redenen waarom wij natuurlijk ook aan fokkerij doen. Wij willen sportpaarden fokken. Nou, dan had je in de persoon van deze Kees K.
een sprekend voorbeeld van. Het is mooi dat we mooie exterieurmatige paarden hebben, maar je moet ook er wat mee kunnen. En de Vries maakt wat dat betreft, met name in de dressuursport, nog een hele ontwikkeling door. Er wordt veel deskundiger getraind en ook gereden in de hogere dressuurregionen. En dat is alleen maar een verheugende ontwikkeling voor de fokkerij. Bij de Twenters 83 voor de jury, Yves van Daliahof. En die stamt af van Boet 516. De moeder is Jitske van de Doezemertocht, een sterdochter van Tiemen 503. Fokker Cor van Engelenhoven in IJzendoorn. En deze 83 is in eigendom bij JJA Vrolijk in Ommeren.
Voor de jury 84, Yveske van Wetterzicht. En die is van de hengst Faust 523. Uit de AAA Kroonmerrie Jaakje van Wetterzicht. En die is weer van Uldrik 457. En die is in eigendom bij de fokkers en de eigenaren GGF van Dijkhuizen en MG Griffioen in Vollega. Opgesteld 85, Xarianne uit de Westereen. En die is van Tiemen 503, uit Dilana uit de Westereen. Een ster dubbela merrie van Marcus 491. En in eigendom en gefokt door AFPW Kamminga in de Westereen.
Het voornemen is om, wanneer straks ook de laatste groep Twenters is beoordeeld, staat afgelopen is, om dan een 20 minuten te pauzeren. En dat is voor u als publiek wellicht interessant om ook even rond te kijken bij de verschillende stands die hier staan van Jong KFPS. Bij de prachtige stand van Sibra Minkema. En natuurlijk bij Florian, de voederleverancier, ook samen met de Friso, hoofdsponsor bij het sportgebeuren. Zowel in de dressuur als in de tuigcompetities, waarvoor we hun natuurlijk zeer erkentelijk zijn. Bepalen we ons weer bij de Twenters, in dit geval 86. In dit geval 86, zoals ik zei, Ines du Gravard. En die is van Johannes 484 uit Lisa du Gravard. En dat is een stamboekmerrie van Elias 494. En die is gefokt door en in eigendom bij A&J Audrey in Chine in Noyant Village. En dat onderstreept het huidige internationale karakter van ons Fries paardenstamboek en van de Friese fokkerij. Die is uitgezworven over de hele wereld, zo langzamerhand. Meer dan 70 landen waar we Friese paarden kunnen vinden. En op dit ogenblik zijn er ook alweer juryleden druk bezig in de buitengewesten om ook aan kwaliteitsbewaking te doen. En het vraagt ieders inzet om vooral ook die buitenlanden met respect en ook met ondersteuning natuurlijk waar mogelijk ook bij te staan. Omdat we er als fokkers hier in het Heitaloon allemaal belang bij hebben dat het goed gaat met onze Friese paardenstapel. Zowel in het binnen- als in het buitenland.
van deze groep, de tweede groep, het laatste Twenter in dit geval, 87, Jente van der Lindeboom. En die stamt af van Hilbrand 525. Uit een beertmoeder Yveske van der Lindeboom. Een stermerrie van Beertus. Fokker H&M Smink in Amersfoort. En in eigendom bij J.H. van Manen in Kesteren.
De volgorde voorlopig bij deze tweede groep. En ik zou de derde groep dringend willen verzoeken om naar de vooropstelling te komen. Onderhand geef ik u de nummers. 83, 87, 86, 84, 85 en tenslotte 82. ...83, 87, 86, 84, 85 en 82. En de laatste groep, 88 tot en met 91, die kan zich melden in de vooropstelling, zo dadelijk. Aangevuld met 76. De jury is eruit. Ik geef het woord aan Jolanda Slootjes. Ja, dankjewel. Onze tweede groep met Twenters. We hebben op kop geplaatst nummer 83... met name wegens haar sierlijke beleiding, een sprekend hoofd, een lange verticale hals. In zijn totaliteit was het een hoogbenig paard wat lang gelijnd is. Kruis zouden we graag net iets wat minder hellend willen zien, was wel voldoende lang. De beenstanden zijn voldoende, zou iets wat meer kwaliteit mogen hebben. De stap was ruim met souplesse en een mooie schoudervrijheid. In de draf toonde de merrie front, maar zou net wat meer het achterbeen mogen ondertreden. Maar een mooie plaatsing voor catalogus nummer 83. Vervolgen we met nummer 87. Een jeugdig ogen Twenter met een sprekend hoofd. Een goede halsvorm, hoewel we net wat meer nek zouden willen zien. Een positieve romprichting en een goed kruis qua lengte en qua ligging. Beenwerk is voldoende droog. De stap was mooi vanuit de schouder met goede buiging in het achterbeen en veel ruimte en activiteit. In de draf zagen we die buiging ook terug, maar misten we eigenlijk net wat meer het zweefmoment en de souplesse. Dus met name in verband met de hele goede stap deze plaatsing van nummer 87. Als volgende geplaatst hebben we catalogus nummer 86. Een Twentermerrie die iets vaalzwart is. Wel lang gelijnd, jeugdig en hoogbedig. Ook deze heeft een sierlijke beleiding. De voorbeenstand zouden we graag iets correcter willen zien, iets toontredend en iets nauw. De stap was actief, met ruimte en goede schoudervrijheid. In de draf zagen we wel een goed gebruik van het voorbeen, maar zouden we graag het achterbeen wat meer onder de massa willen zien, zodat de merrie wat meer bergop zou kunnen gaan. Dan hebben we geplaatst catalogus nummer 84, een jeugdig Twenter met een lichte hoofd-halsverbinding. De bovenlijn is voldoende sterk, de schouder is iets steil, kruis is voldoende, beenwerk is droog, voorbeenstand is wel wat onderstandig en zou iets correcter mogen in het voorbeen. De stap is actief, maar zou wat meer ruimte mogen pakken. In de draf zagen we wel buiging, maar misten we de afdruk en bleef de merrie wat vlak. Dan vervolgen we met catalogus nummer 85. Een merrie met een edelhoofd, een verticale lange hals. We zouden graag wat meer bespiering op de bovenlijn willen zien. Dat zou ook de aansluiting ruglendenen wat beter laten uitkomen. De merrie zou wat meer kootlengte mogen hebben, maar had wel voldoende droog beenwerk. De stap was actief, maar zou erin wat ruimte mogen maken en wat meer schoudervrijheid mogen tonen. In de draf zagen we een mooi gebruik van het voorbeen, maar bleef ze wat in een hoog ritme.
En we sluiten af met catalogus nummer 82. Een merrie voldoende sprekend in het hoofd. Een lange hals, voldoende verticaal geplaatst. Een goede bovenlijn en in het kruis zouden we graag net wat meer lengte willen zien. Voldoende droog beenwerk. De stap was actief, maar toonde daarin door de spanning waarschijnlijk af en toe wat kort-lang. De draf bleef wat in een hoog ritme en daar zouden we graag wat meer schakelend vermogen in willen zien. Maar al met al een hele mooie groep Twente merries en we willen graag de eerste 2 geplaatsten uitnodigen voor het kampioenschap. Dankjewel Jolanda voor je commentaar bij deze groep. Maken we ons op voor de laatste groep zo dadelijk. 5 stuks nog en dan een korte pauze aansluitend. 83 en 87 dus uitgenodigd voor de kampioenskeuring. 87 Jente van de Lindeboom. De Hilbrand keer Beert van J.H. van Manen in Kesteren. En op 1A uiteraard Yves van Daliahoof. De Boet keer Tiemen van J.J.A. Vrolijk in Ommeren. Een laatste groep Twenters kunnen gaan rondstappen. Dus 76 overgeheveld vanuit de eerste groep naar deze groep. En dat maakt dat we er dus nog 5 Twenters voor de boeg hebben.
Het lijkt nu minder te worden. Zekerheid daaromtrent hebben wij uiteraard niet. Maar we zijn toch van plan om door te gaan. Ja, dit is nog minder hoek, maar goed, dat is wat het is. Dank je. Ja. Voor de jury 76, Wilma van den Meijerhoven. En die is van Beent 517, de sport AAA hengst. De moeder Dora van Meijerhoven, model sport AAA, moedersvader Beert. Fokker H.J. Botmer in Neustadt en in eigendom bij A. Kappert in Verwert.
Voor de jury 88, Welmoed van de Hornezaten. En die is van de Hengst Tierde 501, Sport Triple A. Moeder Venna T. van de Hornezaten, een sterdochter van Norbert 444. Fokkereigenaar Eldeboer in Stiens. Opgesteld zo dadelijk 89. Jes van der Marrewiek. En die is van Teun 505 uit Rijnawee.
Een sterdochter van Beert 411. Fokker K.E. Bauma in Drachter Compagnie en in eigendom bij A. van Derper in West-Veteren.
90. Wieke van Kippenburg. De vader Tiemen 503, sportelite AAA. Uit Dieke van de Polderhoeve, sterdochter van Marcus 491. Fokkereigenaar Hendrik Eppinga in Oude Meerdem.
Als deze laatste groep Twenters op tal is geplaatst en besproken is, dan verwachten we een kwartier later de deelnemers aan de kampioenskeuring voor de hengstveulens in de vooropstelling en aansluitend uiteraard in de hoofdring. Dus een kwartier nadat deze laatste groep Twentermerries is besproken, gaan we door met de kampioenskeuring voor de hengstveulens. En voor die kampioenskeuring zijn gerechtigd deel te nemen de nummers 7, 8, 15, 14, 10, 23, 20, 27, 4 in volstrekt willekeurige volgorde op dit moment. Ik hoop dat ze straks in catalogus volgorde binnenkomen. Herhaal ik die deelnemers aan de kampioenskeuring voor de hengstveulens nog een keer op catalogusvolgorde deze keer. 4, 7, 8, 10, 14, 15, 20, 23 en 27. En voor de merrieveulens daarna 35, 40, 41, 46, 53, 54, 55, 61 en 62. En bij de enters een drietal, 66, 69 en 70. En bij de twenters hangt het nog een beetje af van de uitslag van deze laatste groep. Daar hoort u later meer over. Voorlopig in de volgorde 90, 88, 89, 76, 91. Ik herhaal 90, 88, 89, 76 en 91. Dat is de volgorde op dit moment van de laatste groep.
De jury is eruit. En dat betekent dat ik de microfoon met alle genoegen overhandig aan Jolanda Slootjes voor het bespreken van deze laatste groep. En alweer onze laatste groep Twenter Merries. En we beginnen met catalogus nummer 90. Een paard wat op bestand veel front toont en met een sprekend hoofd het rastype compleet maakt. Een langgelijnd paard. Het kruis zouden we graag liever wat minder hellend willen zien, maar is wel voldoende lang. Beenwerk is fijn en droog. De stap was actief met voldoende ruimte en daarin souplesse. We zagen een krachtige draf met veel buiging in het achterbeen. We zouden daarin nog graag wat meer voorbeen uitleggen willen zien. Maar een mooie plaatsing voor catalogus nummer 90. Met catalogus nummer 88 hebben we een jeugdig Twenter voor ons staan. Met een sprekend hoofd en mooi behang. Een goede halsvorm. De bovenlijn is positief en ook het kruis ligt er goed in. Beenwerk is voldoende van kwaliteit, achterbeen is iets gehoekt. Een taktmatige stap met activiteit en schoudervrijheid. En de draf had buiging in het achterbeen, vandaar de plaatsing van deze catalogus nummer 88. De volgende geplaatst is catalogus nummer 89, ook een jeugdig Twenter. Met een voldoende sprekend hoofd. We zouden graag iets meer neklengte willen zien. Een goede, sterke bovenlijn met een mooie kruisligging en een iets wat steile schouder. De voorbeenstand zouden we graag iets correcter willen zien. En de voeten zijn wat ongelijk in het voorbeen. De stap is actief, maar zou erin wat meer ruimte mogen tonen. En we zagen een krachtige draf met tact. Alleen daarin graag wat meer zweefmoment. 76, een grootramer Twenter die iets edeler in het hoofd zou mogen zijn, maar wel met een mooie halsvorm. Een goede bovenlijn, ook een paar goede hoeven eronder. De stap hebben we nog wat meer nagekeken. Ze blijft daarin wat druk en daardoor wat kort. De draf toonde daarin een mooi front met mooi gebruik van het voorbeen. Af en toe in de bochten verloor ze wat balansverlies, maar met name door de stap deze plaatsing. En dan hebben we nog catalogus nummer 91. Een paard wat net iets edeler in het hoofd zou mogen, maar wel met een lange, iets horizontale hals. De bovenlijn is goed, ook de romprichting is positief. Kruis zou iets minder hellend mogen zijn. Kwaliteit van het beenwerk is voldoende. De stap was voldoende ruim. In draf hadden we wat taktverlies gezien. En vandaar dat dit de plaatsing is van catalogus nummer 91. We willen graag de eerste 2 geplaatsten uitnodigen voor de kampioensring. Dankjewel Jolanda voor je keurige uiteenzetting voor wat betreft de plaatsing bij deze laatste groep. 90 en 88 bij deze dus uitgenodigd voor de kampioenskeuring. Goed. Aan kop dus Wieke van Kippenburg, de Diemen, keer Marcus van Hendrik Eppinga in Oude Meerdem en Welmoed van Hornezaten, de Tierde keer Norbert van Eldeboer in Steens. Korte onderbreking van een kwartiertje en dan hopen we te vervolgen met de kampioenskeuring van de hengstveulens en vervolgens de merrieveulens. Dan de enters en tenslotte de Twentermerrien.
Goedemiddag, dames en heren. Dan gaan we zo dadelijk van start met de kampioenskeuring voor de hengstveulens. Vooraf voor de monsterknechten, de aandrijvers, even de procedure. We gaan zo dadelijk als groep compleet even rondstappen. En als de jury eruit is voor wat betreft het rondstappen, dan gaan we ze allemaal de baan verlaten. Vervolgens komen ze allemaal in draf 1 keer binnen. Een volledige ronde en gaan er aan de overzijde weer uit op aanwijzing van de ringmeester. Als ze allemaal een individuele drafronde achter de rug hebben, komen ze weer als groep terug, stappen weer rond. En vervolgens krijgt de voorzitter van de jury, in dit geval Annemiek Elzinga, het woord. En die maakt de kampioen, dan wel de reservekampioen, bekend. Dat is heel kort door de bocht de gang van zaken. Lekker kort. Lekker kort. Krijg je En zo dadelijk dus van start met de hengstveulens, vervolgens de merrieveulens. Dan hebben we nog een tweetal veulens bekroond met een eerste premie uit een veulenboek, dan wel stamboekmoeder. En die krijgen daarna nog een kans om te bepalen welk veulen definitief wordt gekroond als beste veulen uit een veulenboek, dan wel stamboek merrie. Dan de kampioenskeuring van de entermerries, de twentermerries en vervolgens het algemeen jeugdkampioenschap. De muziek van de firma Koopmans klinkt op de achtergrond en de kampioenskandidaten komen binnen, thans op catalogus volgorde. 7. Elvis Dit van Hipma. Joppe 537 uit een Duitse moeder van B. Hipma in Gent. 8. Dirk van West-Raven. Kanne 534 keer Pier. De moeder Sinne Fascinada, die is van Pier, van Dick Brummel en Jolanda Brummel uit Epe. Dan 15, Don van de Meikade, de Jeppe maal Tjalle van B.E. Lokhorst in Ederveen. 14, Daan Douwe van Waatzicht, de Kees 531 maal Tonjes 459 van de familie Wolfswinkel in Vlieland. Dirk van de Kadiek, de Murk 540 keer Ulbroon van Tjalling de Boer in Sint-Johannesga.
20, Douwe van der Riep. De Elger 536 keer Bartelen 472 van A. Kappert in Verwert. 23, Verre H. Menzo 542 keer Alwin 469, fokkereigenaar S. Haveman in Noordbergen. 27, Diemer van de Hornezaten. De Martinez 539 keer Norbert 444 van Eldeboer in Stiens. Ten slotte Frederik van Wetterzicht, de Jeppe 537 maal Tjalle 454 van de combinatie van Dijkhuizen en Griffioen in Vollega. Dat zijn de kandidaten voor het kampioenschap bij de hengstveulens. Dan gaan we ze nu allemaal individueel in draf bewonderen. En dan hopen we natuurlijk op een aantal sprankelende optredens, flitsende optredens van hele deftige, luxe veulens. Veulens met veel statuur. En natuurlijk gezegend met heerlijke bewegingen. Van verschillende vaders in zijn algemeenheid. En het is natuurlijk ten alle tijde afwachten hoe of die veulens op willen treden in zo'n kampioensring. Ze hebben vanmorgen al even gelopen. Laten we hopen dat ze zich nu ook nog even van de beste kant laten zien. Dat was 7. Vervolgen we zo dadelijk met 8. En als het... Oh, 4 komt die nog? Oh, die. Hey, die staat hier niet. Hey. Oh, wat is dat? Ja, dat klopt. De volgorde bij mij hier in mijn lijst niet. Maar goed, excuus daarvoor. We hadden zo net dus 4. Frederik van Wetterzicht. En dat was in Jeppe keer Tjalle van combinatie van Dijkhuizen. En dan hebben we nu nummer 7. 11 is dit van Hipma. Jeppe maal Deutschen van B. Hipma in Gent. Enige verwarring hier. Maar gelukkig zijn er altijd mensen die erop attenderen dat het niet klopt. En dat proberen we dan natuurlijk even recht te zetten. Excuus daarvoor. Zijn we toe aan nummer 8. Dirk van West-Raven. En die is van Kanne 534. De moeder Sinne van Sinada, sterdochter van Pier 448. Fokkereigenaren J.C. Brummel van Zuuk. In Epe, anders gezegd, Dick en Jolanda Brummel. Sinds jaar en dag natuurlijk bekend in de Friese paardenwereld. Als mijn lijst klopt, dan zouden we nu nummer 10 kunnen krijgen. Klopt dat, Rijn? Mooi. Dankjewel. Dirk van de Kadiek. En die is van Murk 540. Stamboekhengst met een triple A-score. De moeder Jannica Frida Z. Een kroonmerrie met een dubbel A. Fokkereigenaar Tjalling de Boer in Sint-Johannesga. Als de volgorde correct is, gaan we naar 14 en dan gaan we naar Vlieland.
Zoals gezegd zijn we toe aan nummer 14, Daan Douwe van Waadzicht. En die is van hengst Kees 531. De stamboekhengst met een triple A-score. De moeder Wende van Waadzicht, een sterdochter van Tonjes 459. Fokkereigenaar familie Wolfswinkel op Vlieland. Opnieuw een jonge Jeppe in de baan. Catalogus nummer 15. Don van de Meikade. Zoals gezegd van Jeppe 537 uit Sylvie van de Meikade, een sterdochter van Tjalle. Fokkereigenaar B.E. Lokhorst in Ederveen. Twintig in aantocht. Douwe van de Rijp. De vader Elger 536. De moeder Veerle van de Oostwal. En die is van Bartle 472, fokkereigenaar A. Kappert in Verbert. En die Veerle is dus een stamboekmerrie van Bartle. En ook dit veulen maakt nog kans op de titel Beste Veulen uit een veulenboek. Dan wel Stamboek Moeder. En dat gaan we straks bepalen. Want er loopt ook nog een merrieveulen in het andere kampioenschap uit een stamboek Moeder. Dus die twee veulens die zien we straks terug. Een jonge Menzo 542 onderweg, catalogus nummer 23, Verre H. De moeder is Gildau H, een kroon dubbel A-merrie. De fokkereigenaar S. Haveman in Noordbergen. Menzo maal Alwin. Dat is de bloedopbouw. ...22 Vardouw van Marines Staten, een Johannes 484 maal Tjebbe van Marines Dees en Sint Maarten in Noord-Holland.
En dan gaan we natuurlijk zo dadelijk rondstappen met de complete groep. Dan kan de jury ze nog eens een keer prima bekijken als groep. En dan zullen er uiteindelijk straks 2 overblijven die kampioen, dan wel reservekampioen gaan worden van deze hengstveulens. En het laatste veulen wat u zag, bleek de 27 te zijn. Diemer van de Hornen zaten. Een Martinez 539 uit een Norbert Moeder van Eldeboer in Steens. En de spanning stijgt en binnen afzienbare tijd zullen we via Annemiek Elzinga kunnen vernemen welk veulen de kampioen wordt van deze centrale keuring 2025 hier in Harig in Gaasterland. Eerste kampioenskeuring van deze centrale keuring. De merrieveulens kunnen zich gereed houden. De jury is nog druk aan het overleggen. De spanning loopt op. Spannende gezichten rondom de piste. En natuurlijk ook binnen de piste. Het verlossende woord wordt tot ons gesproken door Annemiek Elzinga, de voorzitter van de jury. Dankjewel, Henk. De hengstveulens hebben het ons niet makkelijk gemaakt vanmiddag. We hadden vanochtend 4 kwaliteitsvolle rubrieken, waarvan 9 in de kampioenskeuring. We hebben de prestatie van de ochtend hebben we ook meegenomen, want sommigen lieten het een beetje zitten in de ronde. De beste 2 gaan we hier uithalen. Reservekampioen is geworden een goed ontwikkeld veulen met een sierlijke beleiding, positieve kruisligging, een goede stap en een goede draf. Dat is geworden nummer 15. Kampioen geworden is een langgelijnd veulen met een hoogbenig verticale hals, een positieve kruisligging, droog en fijn beenwerk, een ruime draf, veel souplesse. Kampioensveulen is geworden nummer 7. Gefeliciteerd! Goed, dames en heren, daarmee kennen wij de uitslag van dit veulenkampioenschap voor wat betreft de hengsten.
En onze kersverse voorzitter, Ton Wortel, die begint met de ceremonie protocolair het uitreiken van de eresjerp aan de kampioen en de reservekampioen. Kampioen dus de jonge Jeppe Elvis Dit van Hipma. Jeppe Keer Deutschen van B. Hipma in Gent. En de reservekampioen gaat naar Ederveen, naar Willem Lokhorst, naar zijn Don van de Meikade. En die is eveneens van Jeppe 537 uit de Tjallemoeder Sylvie van de Meikade. Een prachtige dubbelslag dus voor de kampioen van de hengstenkeuring, Jeppe 537. Twee hele fraaie vertegenwoordigers van die hengst hier dus gekroond op het hoogste podium tot kampioen, dan wel reservekampioen. Bijzondere fraaie veulens die de kwaliteiten van de fokhengst Jeppe zeker ook in perspectief weten te plaatsen. Succes dus voor het team van de Nieuwe Heuvel, waar Jeppe natuurlijk ook zijn thuisbasis heeft. En het is in die zin ook volledig verdiend als je kijkt naar het veulenkeuringseizoen, dat Jeppe toch wel heel opvallend presteert met hoogbekroonde veulens met veel eerste premies daar ook bij. Gelukkige eigenaren. Er wordt natuurlijk een passend portret geschoten door onze vaste fotografe Johanna Faber. En de dolgelukkige bezitters van deze jonge Jeppes. En wie weet zien we ze over 2 jaar terug op de eerste bezichtiging van jonge hengsten. Het zou zomaar kunnen als ze gezond blijven. Alle formaliteiten vervuld. Kijk ik even naar onze ringmeester Rijn Hettinga. De foto's zijn gemaakt. Goed, dan stel ik voor dat we nog een keer gaan genieten van die kampioen en die reservekampioen met deze hengstveulens. Eigenaren uiteraard nogmaals van harte proficiat met deze eer die u vandaag hier in Harig in Friesland ten deel mag vallen. Ik zou zeggen, Jeroen, een heerlijk muziekje eronder en uw applaus voor deze 2 kanjers uit de kampioensronde. Allebei met Jeppe 537 als vader. Applaus, dames en heren, de kampioen en de reservekampioen. Elvis Dit van Hipma en Dirk van Wes-Raven. En die Don, die Dekselse Don van de Meikade. Feest vanavond in Gent en in Ederveen, denk ik. Deftig in zijn front ook. Kijk eens eventjes. Zie ze eens marcheren hier in deze piste in Harig. Een lust voor het oog. 2 jonge Jeppes op het hoogste treedje van het ereschavot. En wat wil een mens nog meer? En ook een bijzonder moment, naar ik aanneem, voor onze nieuwe voorzitter. Ton Wortel, die hier het spits afbijt voor wat betreft het huldigen van een kampioen.
gaan we zo dadelijk vervolgen met de medische. En als het klopt, dan komen ze in de volgende volgorde binnen. 35, 40, 41, 46, 53, 55, 54, dat moet natuurlijk andersom. 53, 54 en 55 en dan 61 en 62. ...54 Eva van de Meikade nog niet gemeld in de vooropstelling. De volgorde zo dadelijk bij de Medieveulens dus. Ik herhaal er nog een keer. 35, 40, 41, 46, 53, 55, 54, 61 en 62.
35. Donij Famke van de Middeldiek van de hengst Jeppe 537. Uit Famke B, stermerrie van Johannes 484, fokkereigenaar H. Koenjer in Nieuw-Leusden. Dan 40. Feitje van de Ridderdiek. En die is van kampioenshengst Johannes 484 uit de moeder Tienke R. En die is van Alwin 469. Fokkereigenaar familie Duiven in Harpert. 41. Doutsen K. van de Boyemaheert. En die is van Tiemen 503 uit de Maan van de Boyemaheert. Een sterdochter van IJzer 489. Fokkereigenaar P. Klaver in Lutjegast. Dan 46. Famke van de Joremerlene. Van Hengstieren 501. Uit de moeder Nienke van de Joremerlene. Sterdochter van Tiemen 503. Fokkereigenaren Evert en Tineke van der Hoek in Cubaert. 53. Faya van de Dulve. Vader Jeppe 537. Moeder Pronkje van de Dulve. Een sterdochter van Boet 516. Fokkereigenaar BPH van Tilborg in Wijk en Aalburg. 54. Eva van de Meikade. En die is eveneens van Jeppe. Uit moeder Klaske van der Bijlen. Die is van Doortsen 24 van Willem Lokhorst in Ederveen. Dan 55. Dame Utegrachten van Hilbrand 525. De moeder Queen van Groot Altena. En die is van Auwert 514 van Michiel Schothorst in Soest. En dan gaan we naar 61. Donna van de Stoeken. En die is eveneens van Jeppe 537 uit Lijntje van het Hakkenveld. Een sterdochter van Tjebbe 500. Fokkerfamilie Vulmer in Lunteren. In eigendom bij Stoeterij de Stuken BV in Wolvega. En last but not least. Esmee WT van de Boerdam. En die is van Mans 543. Moeder Jenna van de Mierdwaai. Een sterdochter van Epke. In eigendom bij de Fokster. Tineke de Boer in Noordwijk. Dat zijn de kandidaten. En als eerste hebben we dan de drafronde gehad van Donij Famke van de Middeldiek. En de dames Slootjes, Waaier Blom en Van Gastel verantwoordelijk ook hier voor de uiteindelijke klassering van de nummers 1 en 2. Anders gezegd de kampioen, dan wel de reservekampioen bij de Merrieveulens. Feitje van de Ridderdiek was dat de Johannes keer Alwin. Dan gaan we door met de Doutsen van de Boyemaheert, de Tiemen keer IJssen. Van P. Klaver in Lutjegast. Altijd weer spannend of die veulens net zo lekker willen lopen als bij de individuele presentatie van morgen. Dat is altijd afwachten, dat weet je met veulens namelijk nooit. En dat maakt zo'n kampioenskeuring altijd ook weer verrassend. De Tiemen maal IJssen. We gaan door met 46. Famke van de Joremerlene. En die is van Tierde 501. Die komt uit een Tiemenmoeder genaamd Nienke van de Joremerlene. En die is van Evert en Tineke van der Hoek in Cubaert.
En terwijl het teruggekeerde zonnetje het beeld wat feestelijker maakt, hopen we natuurlijk ook dat hetgeen we hier binnen kunnen bewonderen aanleiding is tot plezier en vreugde. En we gaan eens kijken hoe de kansen liggen van 53. Opnieuw een jonge Jeppe die hier wel een overduidelijk visitekaartje ook weer afgeeft. Het betreft hier Faya van Dulve, Jeppe Maalboet uit de fokkerij van WPH van Tilburg in Wijk en Aalburg. Mooi gebouwd ook, mooi opwaarts. Toch redelijk uniform in types, toch ook allemaal die jeppes voor zover we dat kunnen constateren met elkaar. Dan gaan we naar 55. En dan wordt het al een beetje spannend. We hebben er nog 3 kandidaten voor het hoogste podium. Fokker Michiel Schothorst, ook een grote naam in de fokkerij van Friese paarden binnen het KFPS uit Soest. Ik heb het over als ze tenminste binnenkomt. Ze heeft andere plannen, zo lijkt het wel. ...54. Eva van de Meijkade. En die is eveneens van Jeppe... uit een Duitse moeder. Opnieuw succes. In elk geval een kampioensronde voor Willem Lokhorst uit Ederveen. ...54 dus. Eva van de Meijkade. Lekker lichtvoetig bewegend. Dan nu 55. Dame uit de Grachten. En dat is een Hilbrand 525 uit Queen van Groot-Altena. Een veulenboek Merrie van Auwert 514 en die is van Michiel Schothorst in Soest. Waar ze naartoe willen, maar niet naar de hoofdpiste. Dat is wel de bedoeling. Nou, die Dijkselse dame uit de Grachten, dat had nog enige voeten in de aarde voordat ze dan hier toch de piste betreedt. En we hopen in een aansprekende drafronde.
Hilbrand 525 keer Auwert 514. Afkomstig dus uit een stamboekmoeder. Deze Hilbrand van Michiel Schothorst uit Soest. En dan nog 1 en 62. En dan gaan we weer rondstappen. Ik hoor een heel voorzichtig applausje. Het mag van mij gerust ietsje meer. Dan kunnen ze best tegen. Het is inderdaad een Dekselse dame. Gaan we door met de 61, neem ik aan, Donna van de Stoeken. En die is eveneens van Jeppe 537 uit een Tjebbe-moeder Lijntje van het Hakkenveld. Fokker Volmer in Lunteren en in eigendom bij Stoeterij de Stoeken BV in Wolvenga. Jeppe maal Tjebbe. Just one more to go. 62. Mans keer Epke. Catalogus nummer 62. Esmee WT van de Boerdam. Fokker, eigenaar Tineke de Boer in Noordwijk. En dan vragen we ze zo dadelijk natuurlijk weer binnen. En dan krijgen we dezelfde procedure als bij de hengstveulens. Uiteindelijk bepaalt de jury welke 2 veulens binnen mogen blijven. En vervolgens worden gekroond tot reserve, dan wel kampioen. En aansluitend hebben we dan nog een 2-tal veulens in de piste die gaan strijden om de titel beste veulen uit het veulenboek, dan wel stamboek moeder. Gaan we weer rondstappen. En de dames Slootjes, Van Gastel en Galema, die overleggen nog druk, wegen voors en tegens tegen elkaar af. En dan neem ik aan dat zo dadelijk onze lintendames fraai in Fries kostuum gestoken de piste betreden in het gezelschap van onze voorzitter Ton Wortel, die voor de tweede maal hier een kampioen en een reservekampioen mag huldigen. Is het zover? Verlos ons, Jolanda Slootjes. Ja, we zijn eruit en dat wil niet zeggen dat het makkelijk was. Want wat hebben we genoten van de kwaliteit die we nu in de baan hebben gezien. Ik hoop dat dat voor jullie net zo geldt. Wat zijn we mooi bezig met onze fokkerij van de Friese paarden. Prachtig koppel, eerste premie Merrieveulens terug in de baan. Die vanmorgen zijn uitgeselecteerd om nu mee te doen met het kampioenschap. En dan bekijken we alles weer even opnieuw. We gaan niet meer echt de aantekeningen in. Een kampioenschap is een blanco lei. En we hebben dus met name gekeken naar de types, de bouw, de stap en de draf.
En voor ons is geworden een heel mooi reservekampioen. Catalogus nummer 53, Proficiat. En dan blijft er nog 1 titel te vergeven. Een veulen wat zich ook heel goed liet zien. Met name vanmiddag in de kampioensring. We waren het er alle 3 eigenlijk vrij snel mee eens. En hopelijk jullie ook. Kampioen is geworden catalogus nummer 55. Proficiat. Goed, daarmee kennen we dus ook na een spannende ontknoping de uitslag bij deze Merrie Veulens kampioen. En u hebt het Jolanda Slootjes horen zeggen, fantastische kwaliteit, met name in de breedte. En aan onze voorzitter Ton Wortel de eer om het kampioenslint voor 55 uit de Veulenboek Moeder wel te verstaan, deze jonge Hilbrand 525 van Michiel Schothorst in Soest, die hier triomfeert. En een reservekampioen voor de fokkerij van de familie van Tilburg in Wijk en Aalburg. Stal Dulve, de reservekampioen. Deze Jeppe keer Boet. Van harte proficiat allebei. Ja, de harde wind wellicht ook debet aan toch enige opgewondenheid. Felicitaties voor familie Schothorst uit Soest. Naast hun stralende kampioen van de hengst Hilbrand 525. Team van Manen, gefeliciteerd uiteraard. En opnieuw ook succes voor Jeppe 537 met de reservekampioen. 2 hele fraaie veulens hier op het hoogste treedje van het ereschavot. En onze vaste fotografe Johanna Faber, die maakt er nog een aantal mooie beelden van. En ook vanaf deze plek uiteraard gelukwensen aan de dolgelukkige eigenaren. Een fraai wandbord uitgereikt door onze voorzitter, de heer Wortel. Complimenten en dank ook aan de jury. Goed, als alle formaliteiten dan zijn afgerond, dan gaan we hopelijk onder applaus vanaf de tribunes genieten van een ereronde. Ik zou zeggen, team van Manen, laat ons nog maar eens even genieten van deze jonge Hilbrand. Hier gekroond uit de Veulenboekmoeder nog wel tot kampioen 2025. Uw applaus, dames en heren. Ik zou zeggen, Jeroen, een passend muziekje erbij. En ook voor Stal van Dulve, uw waardering voor de reservekampioen, deze jonge Jeppe. 2 topveulens in de piste.
Dan hebben we natuurlijk nog het aanwijzen van het beste veulen uit een veulenboek, dat wel stamboekmoeder. Nou, de kampioen die is hier al binnen uit een stamboekmoeder. En dat betekent dat we nog in afwachting zijn van de andere kandidaat voor diezelfde eretitel. En dat betreft uiteraard nummer 20. Dit jaar dus voor de laatste maal te bewonderen, deze keuring voor het beste veulen uit een veulenboek, dat wel stamboekmoeder. Het gaat tussen 55 en 20. En het wordt zo dadelijk aan u bekendgemaakt door Jolanda Slootjes. En uiteraard is 20 de jonge Elger die nu in draf rondgaat. Uit een stamboekmoeder. Douwe van de Rijp. En hij komt uit een Bartele moeder. Mooi lichtvoetig bewegend. Fraai van bouw ook. Luxe. Toch een fraai succes ook voor de veelbelovende jonge Elger 536, die ook in tuig met de AG Okkema dit seizoen veelvuldig te bewonderen was op onze nationale concours en piekevenementen en daarbij ook behoorlijk aan de weg timmerde. Goed. Dan is de beurt nog een keer aan het team van Manen met de jonge Hilbrand. En dan gaan we zo dadelijk na dit moment van bepalen van het beste veulen uit het veulenboek, dan wel stamboekmoeder, gaan we door met de entermerries. En die kunnen deze kant alvast opkomen. Komen ze allebei uiteraard nog even stappend terug in de piste. Dit jaar dus nogmaals voor de laatste maal te bewonderen in deze hoedanigheid de verkiezing van het beste veulen. Met ingang van volgend jaar dus verleden tijd, zowel op de centrale keuring als op de fokdagen. Destijds in het leven geroepen vanuit de Fokkerijraad om de fokkerij met name met stamboekmerries te promoten en aan te moedigen.
En blijkbaar is men tot de conclusie gekomen dat dat doel bereikt is. En vandaar dat men heeft besloten om daarmee te stoppen. Het woord is aan Jolanda Slootjes. Ja, dankjewel. En deze twee veulens bewijzen natuurlijk dat je uit een veulenboek of stamboek merrie natuurlijk ook een hele goede nakomeling kan fokken. Dat bewijst hier catalogus nummer 20 en catalogus nummer 55. Zoals gezegd, kampioensrondjes zijn altijd weer blanco. We hebben gekeken naar de stap, het type en natuurlijk de draf. En ik hoop dat jullie het met mij eens zijn dat voor ons beste veulen uit een veulenboek of stamboek merrie is geworden catalogus nummer 55. Proficiat! Nou, dat was de toelichting van Jolanda Slootjes. En ook voor deze winst in deze competitie zou je bijna zeggen. Een duel tussen twee hele beste veulens. Wat uiteindelijk opnieuw beslist wordt in het voordeel van het veulen van de familie Schothorst uit Soest. Een dubbelslag dus. In Friesland zeggen we dan het kin net op. Nou, opnieuw een fraai bord voor de familie Schothorst. Ze hebben een paar minuten terug ook al een fraai bord ontvangen. Workumer aardewerk in optima forma. Het is aan onze voorzitter Ton Wortel voorbehouden om dat fraaie wandbord uit te reiken. Een blijvende aandenken en herinnering aan de bekroning van Heuvelen tot niet alleen kampioen, maar ook nog het beste veulen uit een veulenboek Moeder. Van harte proficiat nogmaals. Gaan we even aan de kant ten behoeve van het onvermijdelijke fotomoment. Is het gelukt, Johanna? Dan gaan we nog een ererondje maken, denk ik. Arie, aan jou de eer om... Uw applaus nogmaals voor en de kampioen en beste veulen uit een veulenboek Moeder. Uit de fokkerij van de familie Schothorst in Soest. Heerlijk, lichtvoetig en opwaarts bewegend. Proficiat en applaus. Dankjewel, dan gaan we zo dadelijk vervolgen met het kampioenschap van de jeugd. Als eerste de Enters. Drie Enters zo dadelijk in de piste 66, 69 en 70. En van de Twenters gereed houden 75, 80, 83, 87, 88 en 90. En dan hebben we natuurlijk na afloop van het Twente-kampioenschap ook nog het algemeen jeugdkampioenschap, waarbij de kampioen en de reservekampioen van de Enters opnieuw ook de piste betreden om ook het algemeen kampioenschap van de jeugd te betwisten.
De 3 intermerriën welke de strijd gaan aanbinden met als inzet het kampioenschap van deze leeftijdsgroep. 3 kandidaten, zoals gezegd, 66, 69 en 70. 66, Oske van de Lege Geen. De vader is Tieren 501. De moeder Hotske van de Lege Geen. Ster dubbela van Rommert 498. Fokkereigenaar Ties Fopma en Gouw. 69, Amber van de Ridderdiek. Dan heeft Kanne 534 uit Lieske van de Ridderdiek. Een kroon dubbel A-merrie van Omer 493. Fokkereigenaren familie Duiven-Lettinga in Hartwerd. En last but not least 70, Annelies van de Hegenterp. En die is van Tierde 501 uit een Epkemoeder. Dunia van de Meikade. Fokker J.D. Terpstra in Marsum en in eigendom bij S. Heijink Wielens in Vragender. De drafronde van Oske van de Lege Geen. Mooi gedragen, opwaarts bewegend. Met het team van de Mersken in actie. Om uiteraard ook hier proberen hoge ogen te gooien. Uw aandacht zo dadelijk voor 69, Amber van de Ridderdiek. Van de veelbelovende jonge hengst Kanne 534, sport met een triple A-score. Uit Lieske van de Ridderdiek, een kroonmerrie met een dubbel A, moedersvader Omer 493. Daar komt hij. Mooi gebouwd ook, qua ontwikkeling vergelijkbaar met de Oske van de Lege Geen. Ja, wie heeft dan de beste beweging in huis? Dat gaan we meemaken. En uiteraard de deskundigheid staat in het midden van de piste. De dames Slootjes, Elzinga en Van Gestel. De laatste kandidaat, Annelies van de Hegenterp. De Tierde uit Dunia van de Meikade, de ster Merrie van Epke 474. De fokker J.D. Terpstra in Marsum en in eigendom bij S. Heijink Wielens in Vragender. Dat zijn de 3 kandidaten. De Twentermerries kunnen deze kant op komen. Gaan we nog even overleggen hoe laat of de finales vanmiddag van de Pavo Friso Florian bokaal beginnen. Wordt intern nog even overlegd en zo gauw we daar enige kennis over hebben, dan hoort u dat van ons. Gaan we met de 3 kandidaten voor het jeugdkampioenschap weer rondstappen. En dan is het aan de ladies hier in de piste. Oske van de Lege Geen, Amber van de Ridderdiek en Annelies van de Hegenterp. Goed, de jury is eruit en ik geef met alle genoegen het woord aan Annemiek Elzinga voor het bekendmaken van de reservekampioen en dan uiteraard de kampioen. Een kleine, maar goede groep. Reservekampioen is een jeugdig luxe enter. Langgelijnd, hoogbenig,
correcte stap, ruime draf met een goede techniek. Reservekampioen is geworden nummer 70. Kampioen is geworden een goed gebouwd enter, sterke bovenlijn, een zeer ruime en goede stap. De draf is mooi in balans, krachtig en een goed voorbeengebruik. Kampioen is geworden nummer 66. Gefeliciteerd! En dat betekent dat het misschien vanavond wel feest is in Gouw bij Ties Fokma. Het zou zomaar kunnen. En misschien ook wel feest in Vragender bij de familie Heijink-Wielens voor hun reservekampioen. Annelies van de Hegenterp. Prachtig succes voor stal Fokma, die hiermee hier een fraaie kampioen weer in de piste hebben staan. Felicitaties van onze voorzitter. Complimenten aan de trainingsstal van de Stal de Mersken uiteraard. Ook voor de familie Fokma natuurlijk een prachtig herinneringsbord. Eén van de vele, ik zou zeggen, ga er maar mooi naast staan. Voor een felicitaties uiteraard van de jury voor de kampioen. Voorbrenger Engels Ierdema. Een trotse en gelukkige eigenaar Ties Fokma. Age Alkema van Stal de Mersken en uiteraard mevrouw Fokma, dolgelukkig met deze volgende triomf. Het fokken van een stamboekhengst was ooit al een hoogtepunt. En dan ook weer een fraai succes hier in Harig voor deze kampioen. En natuurlijk ook van harte geluk gewenst. De reservekampioen. Gefokt door de Terpstra in Marsum en in eigendom bij S. Heijink. Wielens in Vragender. En ook hun krijgen natuurlijk de oprechte felicitaties. Heb je ze allemaal op beeld vast kunnen leggen, Johanna? Gaat de eigenaar van de reservekampioen er nog naast staan als het mogelijk is voor een foto? Gaat u er maar even bij staan. Goed. Uw attentie graag even voor het plaatje. Ja, dan zou ik zeggen, gaat u allemaal even bij elkaar in de midden staan. Dan gaan wij nog een keer genieten. En ik zou zeggen, Jeroen, even een passend erenrondje met lekkere muziek. En dan komen ze nog een keer uw applaus voor Oske van der Legegeen. De tiende maal Rommert van Ties Fokma in Gouw.
En Annelies van de Hegeterp, reservekampioen 2025. En er komen zo dadelijk nog alle 4 de kampioenen en de reservekampioenen van de Enters en de Twenters terug. En dan gaan we bepalen wie algemeen jeugdkampioen 2025 gaat worden. Ja, toch een mooie, opvallende score voor de tierde 501. Zowel de kampioen als de reservekampioen bij de Twenters op zijn naam kan bijschrijven. En dan maken we ons op voor het laatste onderdeel van deze eerste dag voor wat betreft het keuren aan de hand. En gaan we straks natuurlijk door met de Florian Friso bokaal dressuur. En de finale, of de halve finale moet ik zeggen, van die dressuurcompetitie Florian Friso bokaal, dat is om 4 uur en dan binnen. Dus niet buiten, maar binnen zal die halve finale plaatsvinden. 4 uur. De kandidaten voor het algemeen jeugdkampioenschap. De verkiezing van de algemeen jeugdkampioen 2025 die gaat tussen 75, 80, 83, 87, 88 en 90. Als eerste 75. Imke uit de Grachten, de Gosse maal Marcus van Michiel Schothorst in Soest. Waldina van Oostenburg. Menne 496 uit Gesina van Oostenburg. Vader Alwin 469 van Arie de Hoek, Drachter Compagnie. De beurt is aan 83. Yves van Daliahof. Komt u maar. 83. Yves van Daliahof. Uit de combinatie Boet 516 keer Tiemen 503. Fokker Cor van Engelerhoven in IJzendoorn en in eigendom bij JJA Vrolijk in Ommeren. Zouden geen geëikte storm, de baan erop. 87, Jente van de Lindeboom. Vader Hilbrand 525 uit een beertmoeder Yveske van de Lindeboom. Fokker HAM Smink in Amersfoort in eigendom bij JH van Manen in Kesteren.
88. Welmoed van de Hornezaten. Vader Tieren 501 uit Venna T. van de Hornezaten. Sterdochter van Norbert 444. Fokkereigenaar El de Boer is 10. En tenslotte 90 Wieke van Schuilenburg van Hendrik Eppinga in Oude Meerdem. Dat zijn de kandidaten voor het jeugdkampioenschap, het algemeen jeugdkampioenschap. En dan gaan we weer rondstappen. Gaan we rondstappen, daar zijn we al mee begonnen. In deze laatste spannende finale. Waarbij bepaald gaat worden wie hier wordt gekroond tot spannend wie van de Twenters hier het kampioenschap gaat grijpen. Mooie jeugdige Twenters, sommigen al iets verder in ontwikkeling. Maar ja, we zijn langzamerhand ook al in de richting van de herfst aan de gaan. September, oktober, dan zie je die paarden soms toch nog veranderen. Deze groep zullen we dan volgend jaar kunnen bewonderen als alles mee zit op de stamboekopname. Weer zo'n belangrijk moment. De jury is nog druk aan het overleggen
wie van deze 6 kanjers uiteindelijk zullen worden gekroond tot reserve, dan wel kampioen. Het verlossende woord wordt tot ons gesproken door Jolanda Slootjes. Ja, en het werd nog even spannend. We hebben er nog even goed nagekeken. Vaak wordt er gezegd van ja, kampioenschap halen we alleen uit de draf. Maar zo is het natuurlijk niet. We pakken alles weer even mee, ook weer even opnieuw de beenstanden. En we hebben voor de reservekampioen gekozen voor een paard wat heel mooi, sierlijk belijnd is. Grootramig paard. Die misschien wel waarschijnlijk in verband met zijn grootte nog wat kracht mag winnen. Maar een hele correcte draf liet zien. En een goede stap. Reservekampioen van de Twenters is geworden. Catalogus nummer 83. En voor de kampioen bij de Twenters hebben we gekozen voor een paard met een goede stap. En een paard wat eigenlijk de meeste souplesse liet zien in de draf. Kampioen van de Twenters is geworden catalogus nummer 80. Proficiat! Dankjewel, Jolanda Slootjes. En een prachtige uitbarsting bij trainingstaal van de Mersken. Het echtpaar De Hoek in aantocht voor de felicitaties in ontvangst te nemen. Waldina van Oostenburg, de Menne Keer Alwin. Uiteraard ook felicitaties voor de reservekampioen Yves van Daliahof van de hengst Boet 516 uit een teamenmoeder Fokkerkor van Engelenhoven in IJzendoorn en in eigendom bij J.J.A. Vrolijk in Ommeren. En ook voor hen natuurlijk oprechte gelukwensen. De zoveelste hoogtepunt in het bestaan van Arie en Aukje De Hoek uit Drachter Compagnie. De dolgelukkige eigenaren van deze kampioen. Een fraaie kampioen en een hele fraaie reservekampioen. En dan maken we ons op voor het slotstuk zo dadelijk, waarbij deze 2 kampioenen het nog een keer op gaan nemen tegen de kampioen van de Enters en de Twenters. En dan bepalen we daaruit dus het algemeen jeugdkampioenschap. Reserve. Goed. Zijn we zover, dan gaan we met Angus Iedema en Age Okkema nog een keer genieten. En dat doet natuurlijk de familie Van der Hoek hier vanaf het middenterrein. De jonge mennen uit Drachter Compagnie Waldina. Uw applaus. Een fraaie, heerlijk bewegende kampioen. En dan de reservekampioen Yves van Daliahof. De jonge Boet. Van de familie Vrolijk in Ommeren. Voortreffelijk voorgebracht door het team van de Nieuwe Heuvel. Nou, de koek is nog niet helemaal op. We hebben nog een toetje voor u.
De 2 beste enters en de 2 beste Twenters die gaan nog een keer strijden om het algemeen jeugdkampioenschap. Het overall jeugdkampioenschap 2025 is aanstaande. En de Florian Friso bokaal halve finale zal plaatsvinden binnen om 4 uur. Dan gaan we ze natuurlijk nog een keer bewonderen zo dadelijk in draf. Te beginnen met de 66. De kampioen van de hengst Tierde uit de fokkerij van Ties Fopma in Gouw. Deze Anske van de Lege Geen. Kan ze nog potten breken in dit overal kampioenschap. Met Tjalling Dekker aan het witte hoofdstel. Dan de reservekampioen Annelies van de Hoge Terp. Eveneens van Tierde uit een Epkemoeder van mevrouw Heijink Willens in Vragender. Stan Derksen doet zijn uiterste best om haar optimaal te presenteren. Angus Iedema is on the way. Met de kampioen Baldina van Oostenburg. Menne 496 keer alweer 469. Van Arie en Aukje de Hoek uit Dragster Compagnie. En de laatste kandidaat voor het Algemeen Jeugdkampioenschap 2025, Yves van Daliahof. Boet 516, de vader uit een teammoeder. En J.J. Vrolijk in Ommeren is de eigenaar. Fraai gemonsterd door het team van de Nieuwe Heuvel. En dan gaan we nog een keer rondstappen. En dan gaan we naar de ontknoping van deze donderdag. Die tot dusver, wat dat betreft, behoudens een paar regenbuien voortreffelijk verlopen is. En natuurlijk verwachten we u morgen allemaal terug voor de Koninginnenrubrieken. 3-jarigen. Een recordaantal inschrijvingen vergeleken, zeker bij vorig jaar, is weer toegenomen.
En dan natuurlijk zaterdag, maar zover is het nog niet. Eerst gaan we morgen genieten van die 3-jarigen. Terwijl de kampioenskandidaten voor het algemeen jeugdkampioenschap nog een keer rondstappen. En dan horen wij zo dadelijk per microfoon van, in dit geval Annemiek Elzinga, wie hier kampioen, dan wel reservekampioen overal 2025 zullen gaan worden. Ze zijn eruit en ik geef met alle genoegen het woord aan Annemiek Elzinga. Dankjewel Henk. Wat een goede rubriek, wat een prachtige jeugd. Reservekampioen heeft de beweging de doorslag gegeven. Een lang gelijnd paard, goed stappen, draf met veel balans en souplesse. Reserve is geworden nummer 80. Gefeliciteerd. Kampioen is geworden een luxe en jeugdig, goed gebouwd, ruime stap, de draf mooi in balans, veel buiging in het achterbeen en een goed voorbeengebruik. Kampioen is geworden nummer 66. Eigenaren, gefeliciteerd. Grote blijdschap hier op het middenterrein bij de kampioen. En die komt uit Gouw. En de reserve. En die komt uit Drachter Kompanijen. Je zoon haast zeggen, het is een Fries feestje. Een prachtig slotstuk. En het team van de Mersken in extase bijna. Met alle successen. Van harte geluk gewenst. Toch een eer om zulke paarden te mogen trainen. Zo is het. Een mooie reclame voor de firma. Opnieuw wandborden voor... Een boppenslag, zeggen we dan op zijn Fries. Dolgelukkige eigenaren. Dat was het overal kampioenschap bij de jeugd. Een fantastische winnaar. Hij zegevierde in Blauwhuis, in Harig moet ik zeggen uiteraard. En hij zegeviert hier ook in Harig opnieuw. Op Gasterlandske Groen. En ook gelukwensen voor de reservekampioen. Uw waardering en applaus voor deze kampioen en reservekampioen. Klapt u nog maar even mee. Feest in Gouw en in Drachter Kompanijen. Jongen, het venijn zat in de staart, zowel letterlijk als figuurlijk. Toch hebben we kunnen genieten van een hele mooie keuringsdag met wisselende omstandigheden.
waarbij bijna dijkbewaking afgekondigd moest worden. Maar ik hoop dat u hebt genoten en we zien u graag morgenochtend natuurlijk weer voor het vervolg van deze keuringsdagen hier in Harig. Dank voor uw aanwezigheid vandaag. Dank aan alle juryleden, ringmeesters, voorbrengers, trainingstallen. Ik hoop dat ik niemand vergeten heb. De firma Koopmans voor het geluid uiteraard. En onze backup in het secretariaat onder aanvoering van Alice Boy.